Welkom bij de podcast van Staantribune. Elke week brengen we jou op deze plek leuke afleveringen over alles wat met voetbal te maken heeft, behalve het spelletje zelf. Interessante achtergrondverhalen waarin voetbal meer is dan alleen de 90 minuten binnen de witte lijnen. Veel plezier bij deze nieuwe aflevering. Ja, het is. Ik ga even snel spieken. Het is donderdagmiddag 4 april. Ik zit bij een hotelketen van de Toekan. Ik weet eigenlijk nooit zo goed of ik het mag noemen, maar van de Valk. Ik noem het maar gewoon eventjes. In Dordrecht. En ik stapte net de auto uit. En dat was een enorme wind. Het is toch nog wel een lekker temperatuurtje. Maar ik zit hier tegenover Rick Hogendorp. Rick, goedemiddag. Goedemiddag. In hoeverre, ik ga even een heel slecht bruggetje maken, want daar gaan we deze podcast over hebben. In hoeverre herinnert je dit weer misschien aan het weer in Spanje, in Vigo? Dat is een heel mooi bruggetje. Ik heb wel een periode in Vigo meegemaakt. In april waren er ook familie over toevallig. Zijn we weggeregend. Ja. Echt weggeregend, storm, regen. Nou, de buien die toen vielen, die zijn hier nog nooit gevallen volgens mij. Maar daar staat natuurlijk Galicië ook onbekend, hè, het groenste gebied van Spanje. Maar ik heb wel wat regenbuitjes en windhoosjes gehad daar. Want ik ben er, ik moet nu even goed nadenken alweer. Wanneer dit is geweest, januari, februari, met mijn collega Joris van der Wierde geweest. En toen hadden we eigenlijk, behalve dan, ik vertelde je voor deze opname, onze trip bestond uit Zaragoza, Vigo, A Coruña. Zaragoza was ondergesneeuwd, maar in Vigo en ook in A Coruña was het gewoon prachtig weer. Dus het was eigenlijk heel... En we hadden daar ook nog een interview, en dat zullen de luisteraars straks nog horen, van een Zweedse journaliste. En die zei eigenlijk ook, wat jullie nu meemaken is helemaal niet normaal. Het was gewoon een zonnetje tegen de 20 graden, maar dat is eigenlijk helemaal niet normaal daar. Nou ja, dat weet ik niet. Ik heb natuurlijk eigenlijk maar iets meer dan 4 maanden gezeten. In februari heb ik op het strand gelegen, heel gechargeerd gezegd, met 24 graden. Fantastisch weer. En in april weggeregend. Dus ja, het is wel heel wisselend weer, wat dan ook. Maar daar staan ze onbekend. Maar ja, als je daarnaar kijkt, is het wel heel veranderlijk ten opzichte van de rest van Spanje. Laten we bij het begin deze podcast gaat over een beetje over Vigo. Misschien wel de voetbalstad Vigo. Er zijn natuurlijk meerdere clubs die er zitten. We gaan het specifiek wel hebben over natuurlijk over Celta de Vigo. Laten we eens bij het begin beginnen. Ik gooi er even wat in. Ik heb het even opgeschreven. Je ging van Dordrecht via Waalwijk naar Vigo in Spanje. Toenertijd toch wel een subtopper in de Primera División. Hoe is dat gegaan? Ja, dat eigenlijk niet heel spannend. Voor heel veel mensen wel, voor mij niet. Maar ik ging natuurlijk van Dordrecht weg, verkocht een RKC. Nou, meteen een goede periode. 9 goals in 18 wedstrijden. Ja. Na de winterstop weer. Ja. En toen gingen we op trainingskamp. En toen werd ik al gebeld door mijn zaakwaarnemer Arnold Oosterveer. Van joh, Rick, er heb een Spaanse club geïnteresseerd. Die is geïnteresseerd in je. Die hebben zich bij de club gemeld. Die wil je eigenlijk huren met een optie tot koop. Oh ja, dat is al wel Arnold leuk. En ik zeg, ik hoor het wel, wat dan ook. Nou ja, fijn, 2-3 dagen eroverheen. Terwijl wij in trainingskamp waren in Spanje met de RKC. Ja. We zaten ook wel in het goede gebied. Zonnige gebied van Spanje. Ja. En weet het, en toen ging op een gegeven moment 's ochtends om 1:08 de telefoon op de hotelkamer. Want er was natuurlijk nog geen mobiel. Tenminste, ze waren er wel, maar nog niet echt in 2000. En belde die weer van, joh, ze hebben er nu serieus werk van gemaakt. Ze willen je huren met de optie tot koop. Nou, oké, goed. Nou, ik hoor het van jou wel wat de voorstellen zijn en hoe het met de club gaat. Nou, ik kreeg in de middag na de training heel snel een telefoontje van Arnold dat de clubs eruit waren. Met de huur met de optie tot koop. Nou, oké, mooi. Ja. En dan, wat is de aanbieding voor mij? Of hoe ziet het er voor mij uit? Nou, een beetje de hele avond lopen bellen. En om 11 waren we akkoord. En toen moest de fax er nog uit. Ja. Nou, toen moest ik dat gaan regelen in het hotel. Een fax er doorheen te krijgen. En om 5 voor 12 ging de fax door. En om 12 uur moest het bij de FIFA binnen zijn natuurlijk. Of UEFA. Ja, voor de deadline. Voor de deadline. En om 5:12 ging de fax eruit. Dus dat ik akkoord had met Celta. En toen wist mijn vrouw van niks. Ja. Dus dat was 's nachts. Nou, daar heb ik pas de volgende dag... heb ik de trainer verteld, Martin Jol toen. Nou, die was in eerste instantie niet zo blij. Die vond wel een mooie kans. Ja. Maar weet het, maar die vond ook dat ik het niet kon laten lopen. En toen moest ik mijn vrouw bellen. Toen vriendin. Ja. Van joh, ik ben net akkoord met Celta Vigo. Ik ga naar Spanje toe. Ja, wanneer dan? Ja, ik stap dadelijk, word ik op een vliegtuig gegooid. met mijn tas van de RKC. Ja. En meer heb ik niet bij me. Want alleen trainingskleding. En ze gooien mij ergens naar een vliegveldje af. En dan moet ik via Madrid moet ik naar Vigo vliegen.
En was er wel eens meer interesse in die tijd voor jou van de buitenlandse clubs? Wat jij weet? Zover ik weet is er wel regelmatig door wat clubs gekeken. Alleen ik heb altijd met Arnold afgesproken van... joh Arnold, ik wil het niet weten. Ik wil niet weten wat op de tribune zit, want ik heb er geen belang bij. Nee, en als het serieus is, dan melden ze zich wel bij de club en laat de clubs er meer eens uitkomen. Ja. Want dan ga ik dadelijk een heel mooi aanbod krijgen en dan komen de clubs niet uit en dan heb ik hoofdpijn. Ik zeg, dus dat wil ik niet. Dus als er wat is, hoor ik het wel achteraf. En als het serieus is, laat ze eerst maar met de clubs gaan zitten voordat ik wat weet. Ja, want ik las ook, je hebt in het magazine gestaan, interview met mijn collega Guus. En doe het even uit mijn hoofd, nummer 47. Dan las ik ook dat er semi-interesse was vanuit PSV bijvoorbeeld. Ja, dat klopt. Ik had van Dordrecht naar RKC gegaan. Nou, toen had ik een goede periode. En toen ergens in de nieuwe jaar... Ergens, zoals pak een beetje in november of zo. Ik had er een stuk of 6-7 gemaakt. Ja. Toen werd ik met Arnold uitgenodigd bij Erik Gerrits thuis. En met Frank Arnezen om een oriëntatiegesprek te hebben. Over de jaren 2000 een beetje. Ja, 2000, ja. 99, 2000. Dan, ik ga heel snel even nadenken. Dan heb je het over Erik Gerrits als trainer, Luc Niels, Van Nistelrooy. Ja, ja. Dat soort jongens. Ja, die zaten toen. En hoe serieus was dat? Nou ja, het was gewoon. Ben ik samen met Arnold en mijn vader zijn we dus naar Frank Arnezen gegaan. Volgens mij woonde die toen bij Eindhoven, bij Van der Valk daar vlak achter. Best of zo, die kant op. Of? Ja, nee, niet Best. Volkerswaard. Oh ja, ja. Volkerswaard, ja, volgens mij. Ja. En daar hebben we een hele avond zitten praten. Gewoon over alles en nog wat. Of ik schoolopleiding had, over voetbal, over thuis. En gewoon echt zo'n leuk gesprek. Nou, zei ze van, joh, we volgen je. En daarvoor doen we dit soort gesprekken. Om te kijken hoe jij als persoon bent en hoe jij erin zit en wat dan ook. Nou, fijn. 2-3 maanden later kwam dus Celta. En toen hebben we contact gehad met PSV. Ook van, joh, luister eens, we hebben toen dat gesprek gehad. Hoe zitten jullie erin? Ja. Hoe denken jullie erover? Want dit is aan de orde. Ja, als jullie interesse hebben, dan gaan we misschien... En toen gaf PSV aan. Ja, we kunnen niet binnen 24 uur beslissen. Vanavond is de deadline. En wij kunnen niet binnen 24 uur beslissen. Ja. Ja, toen heb ik het besluit genomen. Samen met mijn vriendin van tevoren. Joh, als dit doorzet dan en met mijn ouders. Ja, dit is een kans. Die moet je gewoon aangrijpen. En waren er voor jou punten waarvan jij dacht van... ik ga dat misschien niet doen? Of was het gewoon het avontuur was al gewoon... Was al gewoon goed. Nou ja, kijk, ik had toen de tijd natuurlijk ook met Marcel Brands over gesproken. Martin adviseerde mij toen, Martin Jol, mijn trainer, om het niet te doen. Die zeggen, als een clubje we hebben, moeten ze je kopen. Want daar word je altijd wijzer van. En dan heb je een langere periode om te kunnen wennen. Ja. Met huur is het toch een korte periode. Moet je het in meteen laten zien. Andere omgeving, andere cultuur, andere trainingsvormen, ander team, ander niveau. Ik zou het niet zo doen. Maar ja, ik koos er uiteindelijk voor om het wel te doen. Maar ik had eigenlijk geen reden om het niet te doen. Nee. En dat was ook denk ik wel een van de grootste redenen wat je zelf aangaf. Celta was toen de tijd een van de beste clubs achter Barcelona qua voetbal. Ja. En dat werd ook toen de tijd door Johan Cruijff gezegd in interviews. Dat Celta voetballend een van de beste teams was. Dus ja, toen dacht ik bij mij, ja, als je met zo'n team, met die spelers die er toen zaten, kan spelen. Ja, krijg je ooit zo'n kans. En hoe oud was je toen? Ik was 21, 22. Dat is nog voor die tijd. 2000. Nee, 24, 25 was ik al. Ja, dan is dat... Dat is 2000, ik ben 75. Dus, en weet je ook hoe zij bij jou terechtgekomen zijn? Hoe ze... Nou ja, wat ik achteraf begreep... En ik heb een keer daar met de scout zitten praten. Ik heb natuurlijk gewoon wat gesprekken gehad... ook met mensen binnen de club. Die van, joh, we willen je leren kennen. Hoe ben je? Wat dan ook. Nou, toen kwam ik ook met de scout. Die kon goed Engels. Ja. Nou, die had een hele kast met videobanden toen de tijd staan. En allemaal beelden. Wat ook. Toen zei hij, nou, we hebben een videoband van jou gehad met doelpunten. En ze hadden een spits Tourneau. Die was heel lang geblesseerd geraakt. Dus ze hadden alleen Benny McCarthy nog als spits. Ja. En ze zochten een spits die geen Europees voetbal achter zijn naam had staan. Want als je Europees voetbal had, mocht je niet Europees spelen. Ja, en ze zaten natuurlijk in de kwartfinale, achtste finale van de UEFA Cup. Ja. En die, dus toen kwamen ze uiteindelijk bij een spits uit Nederland, bij RKC uit. Die doelpuntjes kon maken. Ja. En die kans kreeg. En heb je die videoband ooit wel eens gezien? Nou ja, ik heb toen de tijd zelf een videoband gemaakt. En ik weet niet of het die was, want ik heb niet gekeken verder. Of dat het gewoon beelden was van mensen die beelden stuurden. Want we hebben natuurlijk ook allemaal contacten. Ja. Dus ik weet niet hoe dat gegaan is. Die band heb ik niet gezien. Maar als je daarover nadenkt, dat je een videoband voor jezelf met goals erop. Ik snap dat het een stukje verkoop is. Maar het voelt ook wel een beetje als eigen pijperij natuurlijk. Kijk, ik heb hier een videoband. Ja, maar zo gaat het tegenwoordig wel. Als je ziet natuurlijk tegenwoordig met social media. Hoeveel spelers hun eigen momenten op social media zetten om zichzelf te verkopen. Ja, eens. Alleen toen ging het nog met videobanden die opgestuurd werden. Of dat mensen maakten. Want toen had je natuurlijk het niet zo makkelijk als het nu gaat. En hoe verder was jouw, nu jouw vrouw dan, hè, maar je vriendin op dat moment. Stond die te juichen? Of, Nou ja, die schrok in eerste instantie wel even. Maar uiteindelijk vond ze natuurlijk ook een mooi avontuur. Dus ja, en jullie gingen allebei meteen die kant op? Of ging je zei al, je moet naar het vliegtuig om waarschijnlijk te ondertekenen. Maar is zij meteen meegegaan? Of?
De eerste week is, toen ik daar naartoe ging, is mijn zaakwaarnemer natuurlijk meteen overgevlogen om het contract allemaal te regelen en eventueel de toekomst te bespreken. Ja. Dat hebben we gedaan. Toen is een paar dagen later is mijn vrouw met mijn ouders gekomen. Nou, toen hebben we daar natuurlijk in het hotel gezeten. Toen heeft mijn vrouw nog een keer heen en weer gevlogen om nog meer spullen op te halen. Want ja, kleding en dingen. Ik kon in één koffer niet zoveel meenemen. Nee. Zelf wat, dus om nog meer dingen mee te nemen. En om huizen te gaan kijken. Dus uiteindelijk hebben we 4-5 weken in een hotel gezeten. Voordat we een huis vonden. Ja. En dat is wel een mooi verhaal. Ik gaf aan, joh, ik wil met mijn vriendin een huis hebben. Logisch, gaan kijken. Ze kwamen met huis aan. Nog groter dan groot, nog luxer dan luxe. Nog het zwembad, met alles erop en eraan. Joh, ik ben met z'n tweeën, heb ik niet nodig. Ja, maar als je familie en vrienden krijgt, ja, maar daar heb ik niet zoveel nodig. Een appartementje is prima. Nou, ja. Na 5 weken zei mijn vrouw van vriendin... ja, nou moet ik heel snel wat hebben, want anders ga ik weg. Ja, en toen hadden we inmiddels Nederlandse mensen ontmoet. Loes en Philippe. Ja. En die zaten ook in het huis en die hebben toen geholpen... om een appartement te vinden. Maar hun waren er van heilig van overtuigd dat ik niet in een appartement wilde wonen. Nou ja, maar ideaal. Dus uiteindelijk vonden we een appartementje 9 hoog. Ja. Met 2 slaapkamers, 2 badkamers. Wat we ideaal vonden. Dat is natuurlijk een stukje cultuur. Hè? Waar in Spanje waarschijnlijk om de familie draait. Is voor ons een huis. Ja, is ook wel belangrijk. Maar ook wel een stukje functioneel. En weet je, je bent toch veel op pad, zeg maar. Ja. Wat wist jij al van Celta? Behalve dan dat het een goed voetballende ploeg was. Ken je wat spelers? Wist je waar het lag? Nee. Nee. Pas toen het serieus was, heb je wat je toen kon. En nogmaals, op de telefoons die er waren, kon je natuurlijk nog niet zoveel, wat dan ook. Nee. Maar dan ben je wel een beetje gaan informeren en wat dan ook. En uiteindelijk heb ik wel wat te weten gekomen met welke spelers er zaten. Ik zou 's middags vliegen, dus ik zou 's avonds daar komen. En toen kwam ik er wel achter natuurlijk dat er een paar hele grote spelers zaten. Ja. Claude Makélélé onder andere, Dutrouw, ja. Keeper, later bij Barcelona gekiept. Maar Mostafoy, de tsaar van Rusland, Karpin, Gustavo Lopez, Revivo, Benny McCarthy natuurlijk. Ja. Dus toen kwam ik er wel achter van, oh, dat is wel een heel, heel goed team wat er loopt. En toen kwam met alle respect Rick Hoogendorp binnenwandelen. Wat gebeurde er met je, zo'n cliché vraag, maar dat is toch wel even slikken, toch? Nou ja, toen ik uit het vliegtuig stapte in Vigo, stonden er in één keer allemaal camera's. Gewoon echt. En niet zo als een grote speler binnenkomt, laten we dat voorop stellen. Nee. Maar toch 3-4 camera's en wat supporters en journalisten. Dat ik denk van, wat is dit nou? Mijn tas werd gedragen. Even serieus. Nee, geef je. Nee. Weet je, toen dacht ik, wat is dit allemaal, joh? Dat ben je niet gewend. Nee. Dus toen viel er wel wat open. Auto stond voor de deur klaar. Ik werd, dat was wel... Maar ja, daar heb je mensen die geen Engels kunnen. Dan zit je in de auto met een soort teammanager die daar altijd bij was. Die mij ook kwam halen. Ja. Maar die sprak geen Engels. Nou, ga maar proberen verstaanbaar te maken. Nou, uiteindelijk vroegen ze in de auto welk rugnummer ik wilde hebben. Kwam ik achter. Want ze gingen allemaal getallen opschrijven die vrij waren. Ja, dat was de lotto. Toen dacht ik eerst de lotto. Daar moet ik die getallen invullen. Maar toen bleek het dus dat over het shirtje ging welk nummer. Nou, had ik uiteindelijk voor nummer 12 gekozen. En dan kreeg ik later in de Europa Cup nummer 20, omdat nummer 12 niet gebruikt mocht worden. Dus dat was ook wel heel apart. Okay, maar. Maar dat was wel leuk. En toen kwam ik daar smiddags aan, s'avonds aan. Toen was er een andere Fransman gehaald, Belmadi. Die is bondscoach van, zeg ik goed, Algerije? Die is volgens mij wereldkampioen geworden een tijdje geleden. 2 jaar, 3 jaar geleden. Die was er ook bij. Toen ging ik samen met hem eten. Die kon ook geen Engels. En toen moesten ze s'avonds tegen Atletico Madrid uitspelen voor de beker. Ja. Nou, toen gingen we in een cafeetje tegenover het stadion. Gingen we die wedstrijd kijken wat helemaal vol is met supporters zat. Ja. Dan zit je dus 2 nieuwe spelers tussen allemaal supporters. Omdat die mensen dat leuk vonden. Ja. Maar allemaal konden ze geen Engels daar. Want het is geen toeristisch gebied. Nee. Maar dat is ook, dat zullen luisteren straks ook wel horen in het stukje wat Joris en ik hebben opgenomen. Dat werd ook wel door Alexandra werd dat verteld, de Zweedse journalisten. Eigenlijk vond ik, en dat had ik met Argoruña ook, en misschien is het straks met de voetbalrivaliteit een beetje spugen in de vloek in de kerk. Maar ik dacht bij mezelf, ik ga hier met mijn gezin een keer naartoe, want je hebt hier bijna geen toeristen. Het enige is dat je een beetje Spaans moet kunnen spreken, maar het is hartstikke rustig, maar het ziet er eigenlijk hartstikke leuk uit, ja. De stad. Ja. En dat was toen dan natuurlijk nog helemaal anders. Kijk, nu moet ik even nadenken, ik vloog op Madrid, van Madrid naar Vigo. Zou je kunnen vliegen naartoe, maar je kunt ook de trein pakken, dus het is op zich... Het is niet een hele directe verbinding, maar het is te doen, zeg maar. Dus, je gaf het al een paar keer aan. Je sprak waarschijnlijk wel Engels, maar geen woord Spaans. Nou, mijn Engels is ook niet helemaal top, maar nee, geen woord Spaans. Dus, Hoe heb je dat uiteindelijk, niet dat we nu ineens een enorme cliffhanger moeten maken, maar je hebt dat seizoen, of de helft van het seizoen heb je afgemaakt, daarna ben je weer gegaan. Hè? Ze hebben het niet op zich te koop gelegd, komen misschien straks nog even op. Maar hoe was dat aan het einde van het seizoen? Sprak je toen al wel een paar woordjes Spaans? Ja, dat is wel heel leuk. Ik zat natuurlijk de eerste 4-5 weken in het hotel. Nou, mijn vriendin toen,
ik kan wel zeggen vrouw, maar toen vriendin, ja. was natuurlijk ook. En wij leerden na een week of twee een Nederlandse vrouw uit Amsterdam kennen. Die meldde zichzelf bij de club voor mij. Van joh, ik kom uit Amsterdam, misschien kan ik hem helpen, bla bla bla. Goed, ja. Loes heette ze. Ja. En was getrouwd met Philippe. En die ging mij een beetje helpen met vertalen naar de club toen alles. En die had drie kinderen. En de dochter die zat op school en die ging vanuit hoe zij Engels leerde, ging zij mij via Engels Spaans leren. Ze kon wel een beetje Nederlands, niet heel goed. Ja. Sandra heette zij. En Sandra ging mij helpen met Spaans. En als mijn vrouw was, ging ze ons lesgeven. En toen allemaal dingen kopiëren van de tijd, woorden. En zo zijn wij wel bijna elke dag in het hotel. Hebben wij gewoon een uur samen gewoon Spaans zitten leren. Ja. Gewoon proberen zo snel mogelijk dingen te weten. En ik moet zeggen, toen die mensen in het hotel vonden het geweldig. Die zeiden ook van, dat hebben we nog nooit meegemaakt. Gewoon dat iemand zo snel zijn best doet om de taal te leren. Normaal komen mensen, ik blijf een korte periode, waarom zou ik het leren? Ja, ja. Maar wij zijn natuurlijk Nederlanders, als we eerlijk zijn. Wij willen natuurlijk heel graag aanpassen. Ja. En dat heb ik echt gedaan. En na vier maanden, nu ben je het kwijt. Want ik kon niet vloeiend Spaans hebben, begrijp me heel goed. Maar ik ging wel na vier maanden de gesprekken die we hadden. En ik werd door Loes en Philippe wel eens meegenomen naar vrienden met mijn vrouw. Gingen we ergens eten 's middags. En dan ga je wel gesprekken volgen door hand van woorden. Ja. Weet je waar het over gaat? En dan ging je op jouw manier met woorden terugpraten. En dan begrepen hun ook weer wat je bedoelde. Ja. En dan ging je ze helpen. En dat werd wel onwijs gewaardeerd daar. Dat weet ik nog wel. Ja, want andersom vinden wij dat ook prettig natuurlijk. Hè? Weet je, als mensen van buitenaf hier komen, je pas je aan of het nou wel Nederlands is of uit een andere stad of buitenlands. Vind je dat natuurlijk altijd prettig. In hoeverre moest jij en je vriendin wennen aan de Spaanse cultuur? Ja, daar heb Want ik wel, is totaal anders natuurlijk. Ja, daar hebben we wel. Zeker in het begin was het lastig omdat je in een hotel zit. Dus ontbijt in het hotel, lunch in het hotel, avondeten in het hotel. Dat is natuurlijk 5-6 weken heel veel hetzelfde geweest. Af en toe gingen we dan met Loes en Philippe ergens eten. Ook 's middags wel eens lunchen. Ja. Want ja, we trainden 's ochtends vroeg en als we trainden aan het eind van de middag. Ja. Dus je had wel de siesta heel vaak. Dus in het begin hadden we wel in het ritme daar echt wel last van. En eigenlijk pas na een maand of twee zaten we wel een beetje, kwamen in het ritme van het Spaanse leven. Ja. Maar ja, daar hebben we wel, nou, moeite wil ik zeggen, niet mee gehad. Maar het was wel anders, want ja, 's middags is alles dicht. Wij zijn niet gewend om 's middags te slapen of te rusten. Nee. Dus ik, en als we wat gingen doen, deden we bijna alles te voet. Ja. Want we moesten ook de tijd, we waren met z'n tweeën. Ja, dus we gingen lopen naar de stad. Het was 1/2 uur, 3 kwartier lopen, een beetje berg op, berg af. Wat dan ook. Je woonde wel vlakbij het stadion. Dus zeg maar, als je voor de hoofdingang van het stadion stond en die weg omhoog loopt richting de supermarkt, daar woonde ik. Dus het was niet zo, het was 5 minuten lopen naar het stadion. Ja. Dus bij een wedstrijd liep ik naar het hotel, we sliepen ook vlakbij. En dan liepen we naar het stadion, bij wijze van spreken. Dus dat was wel leuk. Maar dan liepen we naar de stad om tijd te verdrijven. Nou, dan kwam je in de stad 's middags en dan was alles nog dicht. Dan moest je weer wachten tot het open ging als je niet hoefde te trainen. Hoe vaak heb je elkaar de kamer uitgejaagd? Nee, helemaal niet eigenlijk. Nee. Ja, het was ook natuurlijk toen wel een hele mooie periode om met samen te ontwikkelen. Ja. Ja, dat is ook zo. Maar ik kan me ook voorstellen dat je af en toe even denkt van, nou, aan de andere kant heb je natuurlijk daaromheen, moet je dat allemaal nog opbouwen. Je hele sociale gebeuren moet je natuurlijk op dat moment moet je opbouwen. Dan kom je bij die club aan. Nou, grote spelers. Maar dan, laten we eens even naar het stadion kijken. Wij zijn geweest. Het stadion is nu voor 3/4 verbouwd. Eén oude tribune die staat er nog, daar hebben wij dan ook op gezeten. Maar dat was toen natuurlijk nog niet zo. Je was stadions in Nederland gewend. Toen al denk ik al wel een beetje, dat alles al wel een beetje, zoals het nu is, een beetje verbouwd werd. Maar dat is in Spanje natuurlijk een tijd wel heel anders geweest. Ja, toen was het stadion nog heel oud. Ik weet wel, het zag er wel mooi uit. Een hele hoge tribune aan de ene kant. En de andere was helemaal rondom. Met ja, geen sintelbaan omheen, maar wel wat ruimte. Ja. Dus kleedkamer zat wel een bad in, maar het was wel heel oud allemaal. Maar daar trainden we niet. We trainden natuurlijk aan de andere kant van de stad, bovenop een berg, bij een dierentuin. Dat weet ik nog heel goed. De dierentuin heb ik ook heel vaak bezocht, als de familie was, om toch een beetje de tijd te doen. En het was geen grote dierentuin, maar ze hadden wel van alles wat. Ja. Maar dat was wel super mooi. Dat was heel modern. Daar had je een soort zwembad in, waar je echt met heel team in kon liggen, bij wijze van spreken. Je had douches met hoge drukstralen. En dat was wel heel modern. Ja. Al wel vooruit ten opzichte van heel veel clubs. Alleen het stadion was heel oud. Wat dan ook. Fantastische grasmat overigens, vond ik toen de tijd al. Dus dat was wel, wel anders. Maar misschien het leukste was van, er wordt geen Spaans of geen Engels gesproken. Benny McCarthy was de enige die Engels kon. En Revivo, een Israëlisch international. En die Russen en zo, wat Spaans? Nee, geen woord. Die zeiden gewoon niks. Dat was wel leuk, want ik was, zeg maar, woensdag hadden we getekend. Ja. Op woensdag vlogen we door, donderdag getekend. En op vrijdag zat ik in het vliegtuig mee naar Sevilla, want we moesten Sevilla uit. Moest ik mee naar Sevilla. En toen lag ik met Benny op de kamer. Nou, Benny spreekt natuurlijk doordat hij bij IJs heeft gezeten wel het Nederlands. Ja. En hij komt vloeiend Engels vanuit Afrika. Dus daar hadden we goed contact mee.
Maar toen stond ik dus in de warming-up. Dacht ik van, nou, ik sta klaar om naar warming-up te gaan, wat dan ook. En toen gingen ze in een grote ruimte naast de kleedkamer. Hadden ze een hele grote zaal. En daar gingen ze warming-up doen. Rekken, strekken, dingen doen. Ik denk, wat is dit nou? Of binnen? Doen? Binnen. Ja. Maar ik denk, dat gaat toch naar buiten toe? Ja. Nou, en uiteindelijk met nog een kwartier te spelen, trokken ze de voetbalschoen aan. En gingen ze even gewoon op het veld om even de sfeer te proeven. Even het veld, even 5-10 minuten aan de bal. En dan gingen ze weer naar binnen toe. Ik zeg tegen Benny, is dit normaal? Ja, zo gaat het in Spanje. Ze zijn met 10 minuten buiten geweest, denk ik, ja. toen. En wat was je eerste indruk? Sevilla, zei je? Ja, Sevilla uit. Ook geen verkeerd stadion? Nou, ook was oud, hè, toen ook, hè, Sevilla. Was, ja. Ik weet niet, volgens mij is het wel verbouwd nu. Ja, ja, maar klopt. Toen was het wel een oud, oud stadion ook. Maar wel vol huizen. Ja, want dan ben je gewend, dan heb je Feyenoord, Ajax toen misschien in, ja, dat was al de arena natuurlijk. Zit ik even te denken, Philips Stadion wellicht, de wat grotere stadions. Maar dat is het dan in Nederland ook wel een beetje, voor toentertijd. Want dan zit je ineens in, wat je misschien alleen van tv kent. Ja, en een stukje groter. Ja. Nee, dat was top. Nee, dat keek je wel je ogen uit voor huis. 50.000 man was er geloof ik toen. Ik mocht invallen. Ja. Maar dat was ook nog wel leuk voordat we uiteindelijk de wedstrijd begonnen in de catacombes daar buiten stonden. Toen zei wel Karpin, Russisch international, die zei wel moet je sweaten tegen mij. Moet je sweaten. En toen kwam eruit dat succes was. Weet je? Dus dat vond ik dan wel leuk. Ja. Maar zo leer je natuurlijk wel dingen. Ja. En uiteindelijk viel ik in. 20 minuten voor tijd. Natuurlijk geweldig wat dan ook. En eigenlijk mijn eerste balcontact was assist op Benny McCarthy. Kijk. En die maakte 1-0. Je kon hem in stuk. Toen dacht ik van, nou, dit is een goed begin. En we wonnen daar met 1-0 bij Sevilla uit. Ja. En ik weet nog, 5 minuten van tijd, een paar minuten van tijd kregen we corner tegen. En ik moest mee terug. En ze stonden te scheven en alles. En Benny, je moet mee terug. En toen kreeg ik een van de grootste verdedigers van Sevilla. En toen zeiden ze van, hoe je het doet, doe je het. Maar hij mag niet koppen. Ja, hoe dan? Ja. Eentje die het... uiteindelijk wonnen we die wedstrijd. Dus dat was leuk. Ik kreeg complimenten voor. Ja, uiteindelijk was dat een van de weinige hoogtepunten. Een assist. Want wat was het niveau van het heel anders, heel anders. De eerste week dat ik trainde was mijn zaak. We nemen ook een paar dagen daar. Die heb toen een paar trainingen gekeken. Ik weet wel, een van de eerste trainingen heb ik van de 10 minuten rondo stond 9 minuten in het midden. Zo hoog niveau. Ja, maar ik stond wel bij de... Je had echt wel Karpi, Mostovoy, Revivo, Gustavo Lopez, Djurovic. Ja. Dat soort gasten zaten in de rondo. En dan de jonge gasten. En ik werd wel meteen bij de beste van de beste gedouwd. Ja. Ik bedoel, en als je kijkt bij Claude Makelele overal gespeeld hebt, dan weet je wel dat een hele goeie was. Maar ja, Karpi, Mostovoy, dat waren buitencategorie spelers natuurlijk. Nou, daar werd ik dus... eigenlijk bij alle internationals die er waren, werd ik gezet. Nou ja, dus ik heb alleen maar... rondgedraaid. Ik zat in de draaimolen. Maar uiteindelijk, overal zien, daar heb je nog wel wat van geleerd natuurlijk. Ja, toch? Heel veel geleerd. Ik denk dat ik daar als voetballer en als persoon heel veel van geleerd heb. Tuurlijk, er zijn mooie perioden, andere omgeving, andere taal, andere cultuur, andere speelwijze. Veel meer kwaliteit. En dan zie je wel dat wat Johan Cruijff eigenlijk altijd gezegd heeft. Goed voetballen is makkelijk. Maar makkelijk voetballen is niet zo makkelijk. Het is niet zo simpel allemaal. Nee. Dus, maar dat is wel balaanname. Juiste snelheid. Goede been. Ja, dat was daar zo'n ander niveau. Ja. Daar kreeg je geen bal met een stuit. Maar je kreeg ook ruimte om te voetballen. Ja, dus dat was zo. Want dat is het wel eens. Hè? En dan ga ik niet de tijd van toen vergelijken met nu. Maar als je nu bijvoorbeeld ook keek naar de Barcelona, Madrid. En misschien een beetje buitencategorie de afgelopen tientallen jaren geweest. Maar het voetbal was natuurlijk wel heel anders dan in Nederland. Of bijvoorbeeld, waar het in Italië wat verdedigender is. Heb ik het idee altijd in Spanje dat je meer tijd krijgt dan in andere landen. Zeg maar. Dat idee had je ook. Ja, absoluut. Je kreeg ruimte om te voetballen. Maar als er dan druk gegeven werd, dan was het ook wel echt druk. Ja. En als je wat moest doen, dan kon je een bal niet slap inspelen of een bal verkeerd aannemen. Want dan was je hem ook wel kwijt. Ja, ja. En alleen het niveau was wel echt... ik heb wel wedstrijden zitten genieten. Ook al speelde ik niet altijd. Als je ziet Barcelona uit, hebben we gewoon 2-0 voor gestaan. Hè? Ja. Laatste wedstrijd. Wij moesten een punt pakken voor Intertoto te halen. Ja. Of Europees voetbal te halen. Ja. Stonden gewoon 2-0 voor tegen Barcelona in Nou Camp. Ja. Voor bijna 100.000 man. Ja. Gewoon Real Madrid uit. Verloren ze vlak voor tijd 1-0. Maar was gewoon een van de beste wedstrijden die ik gezien heb. Ja, weet je. Ze konden wel echt goed voetballen. Dus je hebt het over ze, hè? Maar je bedoelt dan Madrid of Celta? Nee, Celta. Ja, dus je hebt het over ze. Maar dan heb je het puur over je medespelers die al heel goed konden voetballen. Ja, maar dat waren allemaal internationals. Allemaal toppers. Ja. Wat ik zeg. Allemaal spelers die Europese toernooien gespeeld hadden. Jarenlang Europees voetbal. En bij een hele goede club in Spanje. Ja. En dan je hebt je debuut gemaakt in Sevilla. Wat was je thuisdebuut? Die woensdag daarna meteen in de basis tegen Atletico Madrid voor de beker. Zo, dus van een invalbeurt meteen in de basis. Ook om Benny McCarthy waarschijnlijk rust te geven. Want die moest natuurlijk alles spelen omdat Tourdeau toen geblesseerd was, die andere spits. Ja. Dus, die verloren we eigenlijk met 1-0. Maar ja, Atletico Madrid natuurlijk ook geen misselijke tegenstander. Nee. Dus, heeft Spanje, had je in die tijd voor je gevoel sowieso... mindere tegenstanders waarvan je dacht
Dat is best hoog niveau, toch, die competitie? Ja, ja, uiteindelijk in dat soort landen worden natuurlijk veel meer op details en kwaliteit van spelers worden wel wedstrijden beslist. Ja, ja. Dus en dat zie je wel terug. En Celta stond niet voor niks altijd bovenin toen de tijd met de elf dat ze hadden. Ja. Maar ja, natuurlijk wel een paar mindere ploegen qua naam. Ja. Maar qua spelers liepen natuurlijk wel hele goede spelers in. En wat was je indruk toen je binnenkwam met die wedstrijd? Je mocht beginnen, het stadion, volle bak? Niet helemaal vol, was natuurlijk een woensdagavond. Mijn ouders waren er wel, mijn vriendin. Dus dat was op zich wel leuk natuurlijk dat je die wedstrijd er was. Maar wat ik nog wel weet, en dat is uitgezonden, heb ik toen later van Loes en Felipe na de wedstrijd. We verloren met 1-0. En eigenlijk de spelers liepen naar binnen toe en wat dan ook. En ik ging eigenlijk, zonder dat ik er erg in heb gehad hoor, dat weet ik echt niet. Maar dat is dus schijnbaar uitgezonden. Ging ik op de middencirkel, ging ik het publiek bedanken. En dat werd uitgezonden, het Spaans. En ik weet echt niet meer wat. Maar het was dus, kijk, hij bedankt gewoon de mensen. Ja. Terwijl de spelers gewoon naar binnen liepen. Wat, hoe was het in het algemeen, zeg maar, die eerste weken, de ontvangst van de supporters of van de mensen? Ja, ja, heel goed. Nee, dat weet ik wel. Ook gewoon de medespelers worden. Die hebben wel echt alles aan gedaan. Alleen omdat ze de taal niet spreken, is het lastig. Maar Pet, ben je uit eten gevraagd door een paar spelers toen ik alleen was. Loes en Philippe deden natuurlijk toen de tijd heel veel aan om mij te helpen. Ja. Koffie drinken, stad en wat dan ook. Ik ging gewoon, die hadden een verhuurbedrijf van appartementen en huizen. En daarnaast hadden we een koffietentje. Daar gingen we bijna, dagelijks wil ik niet zeggen, maar een paar keer in de week koffie drinken. Nou, dan zit je gewoon koffie te drinken tussen de mensen. Nou, die vonden dat geweldig. Ja. Omdat de grote spelers doen dat natuurlijk niet. Nee. Ik was gewoon, ik ben een Nederlander. Gewoon doe maar normaal, dat doe je al gek genoeg. Ja. Dus ja, weet je, ik ging met mijn vrouw, als wij vrij waren, was het ook wel eens een paar dagen lekker weer. Gingen wij gewoon vlakbij, was een parkje, gingen we in het park, hadden we een croissantje, een jus d'orange. En we gingen gewoon op een bankje in het park zitten, gewoon mensen kijken, gewoon lekker buiten. Want ja, door de temperatuur leeft hij ook wel af en toe buiten. Ja. En dat vonden mensen geweldig. Klinkt een beetje als je pensioen, met pensioen gaat, dat gaat een beetje het leven in moet zijn. Alleen toen was nog wel te jong hoor. Ja. Nee, maar dat soort dingen deden we. En dat werd wel door de mensen gewaardeerd. Die zeiden van, hey, de leuke gozer, doe gewoon normaal. Ja. Nou ja, alleen de taal, hè. Als ze wat vroegen, no comprendo. Yo entiendes un poco. Dus ja. Hey, zoals ik al vertelde, zijn Joris en ik zijn ook naar Vigo geweest. We zijn naar twee wedstrijden geweest. Dat is Curucu SC tegen IP Langreo. Ik zal waarschijnlijk gecorrigeerd worden door een van de luisteraars. Mijn Spaans is sowieso qua uitspraak niet zo goed. Maar het was in ieder geval een wedstrijd in de Segunda Federación. Wij hebben daar ook gesproken met een Zweedse journaliste, woonachtig in Vigo, Alexandra Jonsson. En die vertelt ons zometeen wat meer over het voetbal in Vigo. En daarna zijn we natuurlijk naar de wedstrijd Celta de Vigo tegen Sociedad geweest. Ik zou bijna zeggen een soort van streekderby, maar dat is helemaal niet zo. Ik verkijk me elke keer weer op die afstanden. Laten we er heel eventjes even naar gaan luisteren hoe wij het daar ervaren hebben. Zaterdag. Even een kleine context voor de luisteraars. We hebben nu een podcast over Vigo en omstreken. Maar een andere podcast kan of is misschien al gehoord of nog niet gehoord. Maar wij komen nu uit een lange treinrit vanuit Madrid naar Vigo. Op zich prima te doen. Maar we komen eigenlijk van de sneeuw richting de zon. Ja, verrassend. Want we horen altijd verhalen van, in Vigo dan regent het altijd. Maar ja. We staan hier in de zon. Ja. Ze zijn net nog wat een zonnebril op moeten doen. En dat klopt eigenlijk ook wel. Want ja, we zijn eigenlijk komen uit Zaragoza. En daar was het een en al sneeuw. Dus als je die podcast eerder hebben gehoord, dan denk ik, wat een huilers. Maar nu is het heel goed. We zaten heel fijne treinen. Ja. En we kwamen hier. En ook, dit zou een heel industriële stad zijn. We zagen palmbomen, jachten, de zee. Dus ik weet niet wat dat is. Maar het is hier heel... Het is heel aangenaam. We staan nu bij een kleine club. Corriccio. Nog een keer? Corriccio. Ja, want we gaan vanavond... Het is een beetje een soort van hoofdgerecht, denk ik. Hè, naar Celta. Maar jij kwam ineens een paar dagen hiervoor van... Hey, er is nog een wedstrijdje. Als we op tijd aankomen, kunnen we er naartoe. Hoe lang ken je deze club al? Ik ken deze club 4 dagen. Ik had er nooit van gehoord, maar ik had een foto gezien van boven. Ja. Ik denk dat mijn drone is genomen. We liggen hier, het strand ligt hiernaast. En ook een leuk stadionnetje en zo. Dus toen dacht ik, daar moeten we wel naartoe. Want deze wedstrijd is om 5 uur en die andere is om 9 uur van Celta. Dus, en wat doen vinkers dan? Ja, dan gaan we hier natuurlijk naartoe. We waren net aangekomen, kwamen ook van maar 5 minuten te laat. Maar we zijn al verwend. Het was een heel mooi
Doelpunt van, maar niet helemaal eigen helft, maar die vloog. Een beetje half, halverwege de helft. Ja. Ja. En wat zie je? Wat zag je? Want een kaartje gehaald kon gewoon lekker aan de, voor degene die voor de afbeelding. Je kunt hier gewoon een kaartje aan de kassa kopen. Ja. Neem wel contant geld mee en wel even een flinke buidel. Ja, want het is 15 euro. En ik weet niet welk niveau dat het is. Is het 4? Nee, weet ik niet. We kunnen zo even vragen aan de kenner. Ja, we staan hier met een expert, maar die gaan we direct vragen. En dus ja, 15 euro vond ik best veel. Maar wij zijn natuurlijk geen socio's. Misschien scheelt dat natuurlijk ook. Ja. En nee, het is heel mooi. Het is eigenlijk nog wat die kant kent. We kennen de strandkant. Maar aan de andere kant zie je bergen. Het is hier helemaal omringd door bergen. Een heel mooie oude tribune. Een beetje Engels. Zoals dingen ze noemen, de pitched roof. Ja. En achter ons staat een oude hoofdtribune. Dus iedereen kijkt ons aan. Die denkt, daar zitten die gasten praten. Ja, te nuilen. En nee, het heeft wel. Maar overal... Ja, dat bier, de Estrella Galicia. Ja. Daar heb je echt, zo heb ik allemaal gesponsord die door. Volgens mij spreek ik het fout uit. Did I pronounce it wrong? De bier. En nee, het is goed. Wat vind jij ervan? Ja, ik zie sowieso een kleur wat je niet zo vaak ziet. Ze zijn groen-groen-wit. Tegenstander een beetje Basel-achtige kleur. Ja. Weet je wie de tegenstander is? Ja, Lang Rio. Oké, ja, nee, ik heb net het adviesje voor het eerst gezien. Ik weet ook pas sinds 4 dagen dat we staan. Nee. Langreo of iets. Nee, maar het is wel verrassend, wel grappig eigenlijk. Weet je, ik zat net eens te denken. Weet je, je komt bij ons in de omgeving ook wel eens op clubs met een wat lager niveau. En dan is het toch al gauw. En België heeft dat altijd wel iets. Duitsland vind ik het zelf altijd wat minder, want dan kun je het allemaal wel een beetje uitdenken. Maar dit heeft wel iets. Iets nou, schattigs is niet het goede woord, maar wel iets. Ook, een tent, een kantine. We kunnen volgens mij hier gewoon zo naar binnen lopen. De spelerstunneltje. En dus het is wel leuk. En vooral, ik zei het net ook al, de coaches zijn niet echt van het type Del Bosque, maar die zijn enorm emotioneel. Er is ook hier een gekke armband en zo. Dus ja, hier gaat iemand zelfs even zijn t-shirt uit doen. Nee, ze een trainingsset, zo warm dat het is. Ja, het is wel leuk. En je hebt aan de overkant heb je ook iets van ultras. Ja, die hebben zelfs een trompet bij zich. Dat is wel gek huis. Dat is koekenbak een beetje aan de overkant. Wat jij zei, het heeft iets Argentijns en dat klopt. Het is iets Argentijns lager divisie club. En het is wel goed hier. Nou ja, en we worden vandaag vergezeld door een expert. Joined by an expert of the region. Maybe you want to introduce yourself. Would you like to introduce yourself? That's a good question. My name is Alexander Johnson. I'm a Swedish football journalist who's lived here in Vigo in Galicia for, 5 or 6 years now. Covering Spanish football, a lot of the northern teams. How did you end up here? How did you? Why did you go over here? That's a good question. Well, I first lived in Barcelona for 3 years when I was younger. Moved there when I was 19 to learn Spanish. I ended up staying for 3 years, and then I went back to Sweden and realized I needed to come back to Spain for the football, basically. And I wanted to do something different. I had already been in Barcelona. Everyone goes to Barcelona, Madrid. And I'm a person who more prefer the, let's say, more modest football clubs rather than the big ones. So I wanted to do something a bit different and decided to go to Oviedo, which I'm writing a book about Real Oviedo, which I decided back then. To start with, so I moved to Oviedo for 6 months, but with the idea to just stay there for 6 months because it's not the best place to be if you're covering Spanish football, since Oviedo are in the second division and I need to have a first division team. And then I ended up deciding to go to Vigo. Basically, I first decided between Sevilla or Northern Spain, realized that I would die of the heat in Sevilla. Yeah. I was like, okay, Northern Spain is going to be, and then it was between the Basque Country and Galicia. And basically, I used to go, during the period I was back in Sweden, I would go a lot to Vigo because we had a Swedish player in Jan Guidetti who was playing for Celta. Okay, who was it? Jan Guidetti. Oh, yeah. You've heard about him? Yeah, I know. I'm not really a Feyenoord fan, but he had a famous game against Ajax, yes. He scored 3 times. Yeah. I like to milk it. Yeah, I've heard about it. Yeah, right. Yeah, so when he was playing for Celta, he was the only Swede we had in the Spanish league then. Oh, okay. And he was, at that time, not so much anymore, very interesting for Swedish media because he was a player who would say stuff, who would, you know, express himself in a way maybe other Swedish players wouldn't, and so people would really like to read about him. So I would go here quite a lot to do interviews with him and just
cover his time at Salta. So I'd been in Vigo quite a lot and really liked it. So when I had to, when I was taking the decision, it fell on that because I knew the city and I knew some people here and I really liked it. And it wasn't Barcelona or Madrid. It was something more authentic. And in our podcast, we always answer the question, can you take your own partner to the city where we are? What can you tell about Vigo? Can we go with our partner to Vigo? Yes, definitely. It's a fantastic city, I think. Underestimated. I think it's a very underrated, like the entire region of Galicia, which I think has a lot to do with the Gallegos because they want to keep their paradise for themselves, as they say. So especially keep the rest of the Spanish people from coming here. So they've been very successful in telling everyone else that it's always horrible weather, that it's always rainy, it's always windy. And they do have rainy days. I'm not going to say that there is not those type of days, but I think they are a lot less of them than it is argued that it is. Yeah. And it's really to keep their paradise for themselves. But with that said, if you come here, they will be really nice to you, really welcoming, and love for you to discover Galicia and Vigo as well. It's got beautiful beaches, fantastic food. Really, really good food. Some of the best food you can find in Spain. Okay. And very cheap as well. It's one of the cheapest places in Spain as well. So it's cheap, brilliant food. Then you have Albariño, which is the white wine, which it's really famous for. And Estrella Galicia, which I think, and most people I think in Spain is the best beer you have in this country. So you have the beer, you have the wine, you have the food, you have the beaches. I don't really know what else you want. I think you don't go back to Sweden, I think. but I'm not allowed to say this, so if anyone here hears me, I'm taking all of that back. It always rains here, it's always windy, and it's horrible. And besides your job, do you visit a lot of football around here? You told us this was the first time for you over here, right? Well, I've actually been to this ground once before because I actually played here. We did beneficial game. It was a game, Vigo against Madrid. And it's like some journalists, some actors, some different people. So I've actually been here before, but I've actually not... Real Madrid are actors, right? Exactly. It's the Real Madrid actors. And I've been here before, but I've actually not got myself here for a game. I've been thinking a long time that I should. Been to a few other of the smaller grounds around. Okay. I do really enjoy going to these kind of games, but sometimes it's just difficult with the job, and I've been traveling a lot. I've actually not been to that many Celta games either this season. I've just been to two because I've been mostly traveling to other games that I've been covering this season. Okay. What can you tell me about? What can you tell the listeners about the big clubs or the clubs in the area or the region, and maybe some a bit about the rivalry? So I mean, I guess you're talking about Celta de Vigo and Lugo. Maybe. or Deportivo de la Coruña. Yeah. Yeah. Okay. The lower division team. No, just kidding. So obviously it's Celta and Depor that are the big clubs here. Depor historically bigger, I would say, in terms of trophies and merits, because they've won La Liga, they've gone very far in the Champions League, and they have trophies, and Celta has an Intertoto trophy, which they are very proud of. Yeah. so in those terms, maybe Depor is historically on terms of merits the bigger club, but in today it's no doubt Celta, and Celta is a La Liga club, a first division club, and Deportivo is playing in what is it now, the third division. So they're actually playing the same division as Celta's B team, and the Celta's B team are really good at the moment as well. So at the moment we have the derby, which is between the B team of Celta and the Depor first team. But I think it says quite a lot of how big that rivalry and that derby is, that even though it's Celta's B team, if you go to, when they play each other, if you go to Balaidos, it's going to be a quite big crowd turning up. And also in La Coruña, it's a big game for both clubs still. Yeah. But when they were in the same division, which they should be, because Depor should be a first division club, I think everyone agrees on that. I would say it's one of the best derbies you have in Spain. Okay. It's a lot bigger rivalry than I thought it was before I got here. I remember one of the first times I was in Galicia, and I was going to
a derby, Onoso Derby as it's called, our derby in Gallego. It was the same day as El Clásico. And I expected, because I didn't know how passionate they actually were in Galicia about football, because you don't really, you hear about the Basque Country, you hear about Sevilla, you hear about Valencia, you even hear about Asturias and about the passion, and you don't really hear that much, I think, around Galicia. So when I first got here, I didn't really expect them to be that passionate about football, which I've learned that they very much is. And I think one thing that day, because you had El Clásico was playing, and it's a big El Clásico, and I bought the local papers, Faro de Vigo and La Voz de Galicia, and I opened them up, and it was like 20 pages about Onoso Derby and maybe two about El Clásico. And that's when I realized, like, this derby is really, really big here. And I was also at that time staying at Airbnb at a guy who didn't like football. He was into music, not into football at all. But even him was like, this is the biggest game in the world. So I think that's when you know there is a lot of passion, a lot of rivalry, with even the people who are not interested in football are talking about it as a really big happening and really important. And other things with that is, as well, you had we have a player who's actually at Depor now as well, Lucas Perez, who I remember back then, ahead of a derby, he was injured. And they were asking him if he would be able to make it back in time for the derby. And he was just looking at the report and said, basically, they would have to cut off both of my legs. I would have been crawling and I would still be playing the derby. So, and Iago Aspas has said that he wouldn't even consider having a girlfriend from La Coruña. So that's kind of the rivalry I have between Depor and Celta. So that we sadly don't get to see as much now when Depor is not in the first division. But it's when they're in the same division, which hopefully it'll be again, it's a derby I think anyone should check out, because it's a lot of passion and it is really good. Talking about Celta, because this episode is going is about Celta de Vigo. How does a good pre-match experience look like when you want to go to Celta de Vigo? So basically, just go to Balaidos, and just around Balaidos you have loads of bars. We don't like bars. And they're always going to be full of Celta fans outside everywhere. So it's not more difficult than just go there and you will get the experience. You have some of the Peñas and some of the Ultras groups. They have their specific bars close by and they will be singing. And it will be different depending on what type of game it is. Mm-hmm. I think it's always atmosphere, but like really, really good atmosphere you will probably just get when it's a Galician derby, or if it's a match that really, really matters, match against Barcelona, Real Madrid, or a match that is about winning promotion, like avoiding relegation or getting a European spot or something that is really important, then it can be quite impressive when the player bus comes with flares and stuff like that. But that is for the bigger games. But in general, I say it's always quite a good an atmosphere around the stadium ahead of a game. So it's just to go there and take an Estrella Galicia and enjoy yourself. It sounds like it's the area is a bit like a hidden gem or something. It's new for me, but is this the truth? Yeah, no, I think so. Like for me, it was as well. Like I said, first time I went to Vigo, I kind of didn't expect the football to there be so much passion mm-hmm. about the football, because you don't talk about the Celta fans. And I think the Celta fans are also quite underrated, and I think that has a lot to do with the stadium, which is getting better now because they're renovating it. But before, it was very, very open, and then you had like one supporter group sitting at that part of the stadium, another at that part, which even though they were singing, even though they were really doing what you want fans to do, you didn't really experience it because you couldn't really hear it. It all just faded away, and watching it on TV doesn't look like there's a good atmosphere. And even in the ground, if you're not just next to them, you don't hear it. But if you, like, I've been in my privileged position that sometimes I've been watching games from by the pitch because I've been working for TV or something, and that's where I'm really like, oh, they're that good, because then you suddenly like actually hear them, because you're just in front of them, or you hear them as the players would hear them, and they are really good. I think now they've renovated one side of the stands, and they're going to renovate the other short end as well. And just by that one renovation, it's a completely different ground. And anyone who's gone to it since the change are saying the same thing. The atmosphere is really, really good. And it's just, I think it's not that they haven't been good before, the fans. I think it's just been
they haven't had a stadium that kind of made them justice. And then I think the other thing is that, which is something that I'm trying to figure out what it is, because I've realized that the Celtic fans are really, really passionate about their club, but I think they're not that much in your face about it. They're kind of discreet about it. But if you start, like, you have to look for it, and then you realize it, like, if you're in the city, you might, if you're looking for it, you will start seeing Celta stuff everywhere. But if you're not looking for it, you won't see it, because it's not, like, in your face that it might be at other places. And the same is, like, if you start listening into conversation, you will notice that people are actually talking quite a lot about the football and Celta all the time. But if you're not listening for it or looking for it, then people won't, like, come up and scream about Celta in your face. But I think in other places where we talk about how passionate they are about their teams, it's very much, like, straight in your face all the time. And I think that might be the difference here, that the passion really is there, but it's kind of in a discreet format. That if you look for it, you will see it. Yeah. But if you don't look for it, it won't be in your face. Okay. I just... one last question about the Spanish football culture. I can imagine, because the country is very big, but what about the away day culture in Spain? Is the distance the only reason why it's a little bit different than we are used to, like in Holland or maybe in Sweden? Yeah, so the away culture in Spain is really bad, and I think there are several reasons for it. I think one of the reasons is La Liga. Because it's really, really difficult to go to an away game, because the schedules comes out very late, and then the games, when they are being played, can change in a very late. So if you're going to plan it around your work or anything like that to go on an away day, it's really difficult and it's really risky, because you never know for sure if the game is actually going to be on that day. So I think that is a main factor into it. Then I think it's other stuff as well, maybe that in Spain, to a degree, football is a lot of family thing. You go to the games, it's not as much, you do still have the fan groups, the ultras and so on, but I don't think you have that same culture as clearly as you have in other countries. So I think it's a few different things that has created, and then you don't, because of all of these things, you don't historically have the away culture. I think you see it sometimes with some clubs, like it happened, one thing that happened with Real Oviedo, which is a club I follow closely, is that when they went down to the very, very lower divisions, their away games were all very close. Yeah, yeah, so they started to go in big numbers, and they realized, you know, what an away day is and how amazing that is. And I think they are now a club that more often than other clubs, you would see them come in big numbers to an away game. So you have some clubs that do it, and I think that's, I don't think it would have been that same way with Oviedo if they hadn't gone all the way down there and experienced it in that way. I think if you see Spanish teams that play in Europe, they would go with big numbers. So that's where they have their big away experiences, because also, I guess, those European games, they know that's the dates fixed. Of them. They are fixed. It's much easier. So I think it's more about it being difficult than there being a lack of actually wanting to do it. And then because of that, there is just no culture for it. So there's no base in how you build it and all of that. I think that is maybe one of the biggest reasons to why we don't have that same away culture in Spain as in other countries, which is sad. Okay. No further questions. The groundhopper. Oh, yes, yes. Oh, sorry, I forgot something. Off the record, you told us something about a special groundhopper. What can you tell us about him? So there is a player at Celta de Vigo, a Swedish player, his name is Viljot Svedberg, who is 19 years old, but his dad is an ex-footballer as well, who used to play for Hammarby in Sweden, and he also played for Braga in Portugal, and I think some other Portuguese club as well, maybe. So he's the most insane groundhopper that I know of. He goes to all the football matches he can. He basically looks on his phone what game is being played close to me today, and he just goes there. It doesn't really matter what division it is. It doesn't matter if it's a first team or if it's an under 19 or who it is. When Viljot came here to play for Celta, because he was so young, his father moved with him for the first couple of months. Okay.
And I think he managed to go to pretty much every single ground that exists in Galicia and in Portugal as well, north of Portugal. He's just like every day at a new ground. And I asked him if I could come with him for one game just to like see what it's like and what he's doing and stuff like that. And he's like, yeah, of course, but it's very late notice because it depends on if Viliot lets me use the car. And it depends on, if I find a game and where it is. And I will go, I'll see a game and I'll go in the next 15 minutes. Yeah. But I managed to come with him for one game. It was in the middle of the week, I think. It was awful weather. It was raining. And it was, I even forgot what the name of the club was. So I'm sorry about that. Didn't impress that much. No, it's a small team here in Vigo. I think it was like an under-19 side playing as well. And basically he called me on Instagram and he was like, I'm so sorry for calling you so late, but I'm just heading out to watch this game now. I got to get the car. I got the car from Viliot. Do you want to come? And it worked. So I tied along and he's like, and what he does is he goes to the game and then he takes photos from different angles and then he counts exactly how many people are at the game. And then he puts it on his Instagram and then he writes the result of the game, how many people were in attendance, the name of the ground, and then he does like a little summary. And what is quite funny about it as well is that and then he writes how many times he's been to that ground. So if he's gone to Balaidos, for example, to watch Celta, it's like, this is the 25th time I'm at this ground. And it's quite funny, his son is playing for Celta, but he doesn't even mention him in those summaries when he goes to watch Celta. Even if Viliot came onto the pitch, yeah. Well, he didn't score, so he didn't make the post. Sounds like a great retirement, yours, or not? Yeah. Is that a dream job for you? Yeah, this is a bit too fanatic. Under 90s and counting the people. Yeah, I know some people in Scotland who do this as well. And they're also close to... They always try to do at least one game a day, so they try to have more than 365 a year. But it's always hard because on Thursday there's no games. But it's good. It's especially good if your son is playing, and then you can he can come to here and see grounds. Yeah, yeah. So you know what you have to do. Yeah. Produce a son. He must be a footballer. And if people want to follow him on Instagram, what's his? His name is X Pro Groundhopper. So it's quite easy to remember. And he posted his stats for last year, for 2023. He went to 345 games. Oh my God. The most in team was Celta. 1-1, koud, beetje, het wordt wat frisser. Maar en nu deel 2 van de dag. Waar zijn we nu beland? Ja, wij zitten nu in een van het tentje. Want we hadden natuurlijk, we dachten het stadion van Celta ligt dicht bij dit. Maar dat is een uur en een kwartier. We? Ja, jij dacht dat vooral. Ik-Zuid ligt allebei in het zuiden. Dus ik had gelijk. Maar het is een uur en een kwartier lopen. Dus... En nu proberen we een taxi te krijgen. Alleen dat is hier heel lastig. Dat hebben we bij Zaragoza ook gemerkt. Ja, dingetje. Uber werkt niet, hè? Maar dit is natuurlijk een voorbereiding van Likmefestje. Ja, ja. Dit is... Zij denken dat ik wel dat we amateurs zijn. Maar wat vond je uiteindelijk van... ik ben de naam van de club alweer kwijt. Maar waar we net waren? Coruxo. Ja. Frits. Ja. Dat is, die was best leuk. Het is jammer. Die thuisploeg kreeg nog een strafschop. En ik hoop dat die nog in zou gaan. Of vlak voor tijd de 2-1. Maar de taxis zijn hier niet makkelijk te krijgen. Dus maar in principe, als we nu lopen, dan het is nog 1 uur en 3 minuten. Dus dan halen we het alsnog. Hoeveel? 1 uur en 3 minuten. Het is heel veel geroezemoes. Ik hoor het niet zo goed. Je bent gewoon een lui iemand. Ik had zelf, als ik alleen was geweest, was ik gewoon gaan lopen. Ja. Maar dan ben ik warm. En het is spannend. Dit is een soort cliffhanger. Ja. We zullen het straks wel horen in het volgende, volgende fragment. Ja, ja. Dat klopt. Zijn de rollen keer omgedraaid, hè, jongens? Je hebt me toch een unit van een broodje in je hand?
Ja. Ik ben blij dat het een broodje is. Maar waar staan we nu? We zijn net bij... we moeten even de luisteraar vertellen. Hoe is het gegaan nadat wij in... Oxopus, hoe heet die club nou? Gekeken hebben voor Crucio, voor de taxi. Wat is er gebeurd? Ja, eigenlijk niet zo heel spannend trouwens. Nee, we hebben een taxi. En die heeft ons hier afgezet. We staan nu bij, echt tegenover het stadion. Het is... Stadion van? Celta de Vigo. Ja, maar... er werd ook wat van. Die gasten kijken, die spreekt goed Spaans. Ja. Maar we staan in een of andere supportersclub. Ja. Maar we werden afgezet bij een... Peña. Heet dat zo, ja? Ja, noemen ze Peña. Is Ivan dan ook een supportersclub? Echt lachen. Ja. Maar... Nee. Maar we werden afgezet bij een, volgens mij, kroegje een beetje van de ultra's. Ja. Met een paar muurschilderingen. Ja, daar hebben we een reeks geslagen. Ja. En overgenomen, bier gedronken, vrouwen lastig gevallen. Daarna gingen we naar de volgende. Nu zitten we bij een andere Peña. Maar even terug nog naar dat ding. Er was een grote muurschildering van Iago Aspas. Ja. Dat is hier een held. Ja. Ik word er nog wel eens huilend wakker van. Ja, dat weet ik. Ja, dat is niet van het lachen, van huilen van het lachen, maar echt huilen om te huilen. Ja, die man is echt de corners. Ja, maar dat is hier blijkbaar echt een held. Want ik zie ook nu hier, waar we nu zijn, allemaal gasten met zijn naam achterop. Dat is echt bizar eigenlijk. Ja, die is hier echt heel groot, ja. Ik dacht altijd Carpien en Mostovoy. Ja. Dat is de held hier, maar dat is ook een held hier. Ja, misschien is dat een generatie dingetje. Ja. Maar we staan nu inderdaad in een andere Peña. Te boezen en te eten. Ja, jij bent Estrella Galicia aan het drinken. Het lokale bier, eigenlijk uit A Coruña, maar dat kunnen we niet hard zeggen. Want die gast hoort al, hij zou hier kijken, die spreekt dit ook wel heel goed uit. En ik heb een heel, echt een gigantisch broodje, ik heb er nog steeds niet op. Je had iets gefrituurd, ik weet niet precies hoe het heet. Nee, het is een hoe noemen we dat, pasty. Oh, ja. En er zat vlees in en uien en echt super lekker. Maar ik ga er denk ik wel voor ronde 2. Ja, want dat moet direct in de natuurlijke stadion voer. Ik heb al een foto gemaakt. Nou, als je dan gewoon in het stadion eet. O ja, slim. Ja, neem hem mee. Dan heb je dat ook. Wat kunnen we dat doen? Nee, dus leuk tentje. Hè? Allemaal lichtblauw. We hebben een week geleden zaten we in Napels. Alles lichtblauw. Maar hier... Allemaal cells zien we hangen. We hangt in het cel van 100 jaar. Maar dat is een beetje, lijkt op Juventus. Ja. Daar heb je niks mee, hè? Het stadion hangt daar. Ook Gudel. Jij zei nog tegen mij, houdt hij van matige voetballers? Ja. Dus, dit is wel aardig. Het lijkt ook meer gewone supporters zijn, geen klepperkoningen. Nee, en wat we er straks ook al horen is natuurlijk dat het zit hier rondom het stadion enorm veel leuke kleine kroegjes. Waar je wat kunt eten en dingen. Maar meest pijnlijke op dit moment vond ik nog wel van, ik ging net wat bestellen. En ik probeer dan een beetje Spaans te praten. En om een bier. Los, los. Maar dan gaat ze gewoon. Als men Engels terug gaat praten, dan weet je genoeg. Ja, nee. Dus ze praten Engels terug. Dus je kunt hier gewoon iets in het Engels bestellen. Dat is ook mooi. En er is hier heel veel te doen rondom het stadion. Echt, en daar zijn heel veel kroegjes. Ja. Ook een supermarkt, boezen, dit soort dingetjes. Ja, dat is wel aardig hier. Buitenkant van het stadion. Het stadion is verbouwd voor een gedeelte. Ja, authentiek. Modern. Ja, het is iets unieks weer. Het ziet er heel modern uit, maar ze hebben schijnbaar nog één oude tribune. En we gaan het direct van binnen zien. En we zitten, als het goed is, droog, want het is gewoon lekker weer eigenlijk. Ja, het is ijskoud. Ik ben mijn trui heb ik in het hotel gelaten. Ik ben nu al daarvoor aan het lijden. Ja. Maar het regent niet. Het regent niet, het sneeuwt niet. Dus anders dan gisteren. Mijn verwachtingen zijn hoog gespannen als ik dit zo zie. Ja, dingen van het de Bibel. Jij raakt in de waffen van jouw vrouw, hè, die nu naar je kijkt. Die zei, dat is een lekkere vent. Dus ja, die hoort mij weer even Celta de Vigo zeggen. En ik heb er ook wel van. Hoe is Real Sociedad? Neemt wel wat mensen mee. En ik ben wel benieuwd. Ja. We gaan het zien. Ja. Binnen is binnen. Celta de Vigo. Jaren 90. Jij noemde al Mostovoy Carpin. Maar ook het stadion ook wel. Had ook wel iets uniek. Ik kan me, en het stadion is natuurlijk iets verbouwd. Maar nog herinneren dat van beelden, want ik ben er zelf niet bij geweest. Maar dat Ajax hier gespeeld heeft een paar jaar geleden. Ja. Dat ze een beetje onder zo'n soort overkappingachtig dingetje stonden. Weet je wat ik bedoel? Ja. Volgens mij, dat is niet meer. Het is aardig verbouwd. Maar ja. We zitten wel op de,
volgens mij nog de laatste oude gedeelte van het stadion. Ja, ja, het is inderdaad. We kijken ook op 3 nieuwe tribunes. En dit is nou echt een betonnen, ja, echt heel veel beton is dit. Het is best een, eigenlijk best een mooie tribune als je daarvan houdt. Ja. Het is ook een soort, ja, het zijn allemaal driehoeken. Betonnen driehoeken hier. De playstation is heel oud, stinkt enorm naar de zijk daar. Ja, het heeft nu wel iets. Zeker lang met dit oude ding erbij. Dan gaan ze dus ook plat gooien, maar ja, het is wel, het heeft wel iets zo, ja. En het is een, voor ons wat toernooi wat net iets te ver weg was. Een WK-stadion, WK 1982. Ja, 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 dat ook nog eens, ja. Weet je nog wie er gespeeld hebben? Ja, landen. Ja. Maar in ieder geval 3 poolwedstrijden zijn hier gespeeld. Ja. Dat maakt het ook wel, ja, niet meer in dit stadion dan natuurlijk, maar wel op deze plek. Ja. Sowieso dat WK, we hadden het er gisteren volgens mij al even over. Is eigenlijk wel bizar in hoeveel speelsteden er gespeeld is. Ja, in 17, dat is echt heel veel, ja. Ja, heel veel van deze club, dat was Celta, morgen zijn bij Deportivo, die kregen gewoon een, ja, die kregen 3 poolwedstrijden. Ja. En dat hebben ze eigenlijk wel goed gedaan. Dus niet alles naar Barcelona, Madrid, maar gewoon alles verdelen. Ja. Wat vanmiddag ook al even genoemd werd, wel veel families. Echte familiesfeer bij het Spaans voetbal. Ja, ja, dat klopt. Dus, je ziet, ik net zag iemand lopen in een Real Sociedad shirt. Ik zie daar iemand met een Baskische vlag. Ja. Dus ik heb ook het idee dat die... Een beetje gemixt, of niet? Ja, dat het een beetje gemixt is. En inderdaad, heel veel families, ja. Echt... Klepperaars heb ik niet gezien. Die zitten misschien achter het doel, maar ze lijken er niet te zijn. Schoot me net nog iets te binnen. Nou, ik weet niet meer, ik ben het kwijt. Stoeltjes. De stoeltjes zijn hier niet op vallen geworden. Oh, ja. Dus, wij stonden, we hadden 137, 139. Dus wij liepen aan die kant wel 100 nummers waren, maar dat was 136, 138, 140. En de oneven waren helemaal aan de andere kant van de tribune. Dat is ook wel apart. Dat is voor ons wel lastig natuurlijk. Ja, daar snapt er niks van. Maar als je het cijfer kan geven, zeg maar? Ja, ik vind het toch wel een uniek stadion. Ik vind het toch wel aardig. Ja, wat jij ook al, de buitenkant is, apart, is eigen. Ja. He, niet een 13 in de dozijn. En binnen ziet het ook wel aardig uit. Ja, ik geef het een 7,5. Ik ben benieuwd naar de sfeer. Ja, ik ook, ja. Ja, eigenlijk wel. Joris, hot take. Het clublied van Sevilla doet hier bij Verbloemen. Ja, ik heb net het slechtste clublied denk ik aan Spanje gehoord. Het is een heel gek clublied. Ja, ja, jij hebt het net gefilmd, hè? Misschien kun je daar nog even werken. Dan kunnen mensen horen, het is een heel gek clublied. Maar het duurde ook gewoon 3,5 minuut. Ja. Normaal, ja, natuurlijk doe ik clubliederen wel langer, maar... Het is al gewoon begonnen. Het is al begonnen. Maar ja, het is heel gek, er zit techno bij, er zit... Ja, het is heel gek. Maar iedereen doet mee, zwaaien met Chazo. Meteen al iemand knock-out, dus... We kunnen weer overnieuw beginnen. Club niet. Ik in het begin dacht ik, oh, dat was leuk. Ja. Maar het werd een beetje ja, kinky gek of zo. Ja, heel gek. Ja. Het leek me hoe heet het, die feest ook weer. Ja. Shit, dan ben ik aan het denken. Kom, ja, je hebt in ieder geval van die kinky feesten. Ja, ja. Naam, denk ik. Ja, denk. Oh ja, ik ken die naam. Ja. Oh, wacht even, we doen hem langs. Het staat inmiddels 0-1 voor de bezoekers uit... Uit Sociedad. En wereldgoal overigens. Ze hadden al lang op 3-0 kunnen staan. Maar goed, dat is voetbal inhoudelijke praat. Celta de Vigo heeft toch wel een beetje in de jaren 90 sausje. Stadion niet zoveel meer, maar de ploeg wel. Er is hier iets wat jou opviel, Joris. Wat nog meer een beetje in de jaren 90 sausje heeft. Ja, al die gasten hier, veel mannen, die dragen hier een oorbel. Maar echt zo'n grote ring. Maar in de jaren 90, nou, sommigen hadden dan in Nederland, van die gabbers, hadden dan 2. Sommigen, maar zij hebben het dan 1 oor. Het is heel erg, ja, dat is helemaal uit in West-Europa, maar hier is het nog enorm in. En dat is inderdaad wel jaren 90. Echt heel raar is het. Heb jij ook een oorbel gehad? Nee. Jij wel, hè, toch? Ja, zeker. Ik heb 2 ringetjes gehad. Ah, in 1 oor of in allebei de oren heen? 1 oor. En een ander ringetje? Ja, dat was inderdaad heel erg in. Ja. Ho, ik had nog iets belangrijks. Oh. Dat jij zei, jij probeerde voetbal inhoudelijk te praten te zeggen. Je zei, hey, Ronaldo, die maakt toch hier dat mooie doelpunt tegen Celta? Ja, Cristiano Ronaldo, toch? Ja. Ja. Was dat niet zo? Maar dat was dus de Ronaldo, dus niet die fopper. De Braziliaan, dat was tegen Compostela. Maar dat is ook met een C, dat is ook lichtblauw.
Het is hier vlakbij. Ja, ja, op zich hebben we wel een punt, ja. Wat vind jij van al die mannen mijn oorbellen hier? Geil? Of, Nee, dat is niet ieder zijn ding, maar dat is niet mijn ding. Nee, ja, conservatief. Ik zit er vaak naast. Ja. Maar ik denk niet meer dat Celta vandaag gaat scoren. Is dit jouw hot take? Nee, het is gewoon inzicht. Ik vind het wel een hot take. Ja, ze hebben niet echt veel kansen gehad. Nou, ze hebben veel mogelijkheden op kansen gehad. Ja, en ze zijn gek van de Eredivisie. Ja. Er zijn echt heel veel Eredivisie voetballers. Tapia hebben we gezien. Doevikas. Strand Larsen. Dus ja, het is... Ja, het zijn er veel. Over... Nee, ik zie ze echt niet scoren. Ik zit nu er te kijken. Nou, net maakt ze bijna wel een werelddoelpunt. Weet je nou, die bal die kwam? Ja, jawel, maar dat is een beetje uit toeval gecreëerd. Maar het heeft ook een beetje effect, daar wilde ik eigenlijk naartoe, een beetje op publiek. Ja. Ze worden wat onrustiger, wat geïrriteerder. Ja, dat klopt. Het is allemaal... het ziet er allemaal wel aardig uit, maar het heeft geen... Breien. Ja, geen gif. Nee, dat mis je. Nee, en dat zie je, het publiek irriteert dat ook een beetje. Maar het zou eigenlijk nog wel even lekker zijn als ze wel scoren. Want dan kun je even zien hoe het publiek überhaupt daarop reageert. En als je hot take is, dan meteen een cold take of zo. Heb ik er wel voor over. Ja. Ik hoop het ook. Ze mogen het nog alleen maken, ja. Want dan... Maar laten we het dan maar eens even over de rust hebben. Even drinken gehaald, ook gegeten. Wat heb jij hier allemaal voorbij zien komen qua eten? Ja, ze eten hier allemaal hotdogs met... Is het kaas of zo erop? Ja, of gedroogde uitjes, denk ik. Gedroogde uien. Ja, dat is echt een ding hier. Daar. En er stond Pepitos. Geen idee, ik moet even googlen. Dat was inderdaad, dat is hier allemaal lekker vinden. Maar er werd redelijk veel van afgehaald. Ja, voor de rest eigenlijk qua catering. Niet ontevreden. Kunnen ze in Italië nog wat van leren? Maar ik had een lekker broodje of zo. Ik heb het idee dat ze hier heel veel mee naar binnen nemen. Ja, het lijkt me dat ze in die tentjes waar ik dat broodje heb gehad, die voor mij, of die naast zat, die had hetzelfde broodje als ik. Dus ze halen het meer in die tentjes. Dan nemen ze het mee, dan eten ze het in de rust op. Ja, kun je in Nederland bijna niet voorstellen, hè, zoiets. Nee. En wij hebben ook heel veel, we hebben ook dingen in het stadion. Ja, dat is ook zo. Allemaal top, maar in Nederland doe je dat niet, nee. Ja, nog een Spaans kwartiertje. En kijken of er nog wat er nog uitkomt. Quartieri Spagnoli. Ja, we gaan het zien. Dat was geen hot take. Het is 0-1 gebleven. Ja. Die laatste twee corners had Aspas ook kunnen nemen volgens mij. Oei. Maar waar loop je net met je voet allemaal overheen? Door Pipas. En Pipas zijn zonnebloempitten. Ja. Helaas geen... Geen uitbarsting meer van de supporters. Nee. Maar overal een cijfer, jongens. Ik vond het vrij aardig. Een club die mij eigenlijk niks zei, maar die heeft nu wel een gezicht gekregen. Het is wel... als ze het gaan verbouwen, ik denk... Ik wil eigenlijk nog wel een keer naar de stad Vigo. En misschien niet nog een keer voor de derby. En dan wordt het nu tijd om te... Ja, boezen. Ja, zoals ik al zei en ook al eerder al noemde, van verrassend leuke stad. Jij noemde net al een beetje hoe je daar ontvangen werd. In hoeverre kun jij iets zeggen over de stad of over de mensen ten opzichte bijvoorbeeld van andere Spaanse steden? Gastvrij of... Ja, je hebt natuurlijk, ik kan me voorstellen, in de hoofdstad, je hebt de Catalanen, je hebt de Basken, noem alles maar op, de Galiciërs. Wat is volgens jou een Galiciër, als je dat zo mag zeggen? Ja, dat is natuurlijk wel heel moeilijk te zeggen. Kijk, ik heb natuurlijk daar wel een paar maanden gewoond. En normaal als wij regelmatig naar Spanje op vakantie gingen, kom je natuurlijk altijd in toeristische gebieden. Ja. En dat is natuurlijk heel anders. Dit is geen niet toeristisch. Nee. Wel voor Spaans mensen, maar geen toeristisch gebied. Geen Engels. Weinig. Dus heel, voor mij heel sociaal volk. Omdat ze het gewoon geweldig vonden dat er mensen kwamen die in hun stad waren. Ja. En ik ging ook regelmatig dan uit eten. En dat vonden mensen leuk. Ik kan me nog een moment herinneren toen ik daar net getekend had. Ging met mijn ouders eten en met Loes en dingen in een restaurant in Argentijn. Waar heel veel spelers ook altijd gingen eten. Nou, tussen de middag zat het restaurant vol en ik kwam binnen. En ik heb gewoon 200 man horen applaudisseren.
Ik denk, wat is dit? Maar dat was van mij. Ja. En ik denk, hè, hoe dan? Ik werd door die eigenaar midden van de zaak. We kregen wijn, Nou, ik weet niet eens of de rekening betaald is. Maar dat vonden die mensen dus geweldig. In Dordrecht doen ze dat hier niet? Nu, nee, helaas niet. En Waalwijk heb ze dat nooit gedaan. Dat heb ik nog niet meegemaakt. Maar dat vonden mensen geweldig. Ja. Als wij met de selectie, en daar zijn we ook een paar keer met de selectie gegeten, werden we altijd in een ruimte apart gezet, waar niemand kon zien dat we er waren. Bij wijze van spreken moesten we ook achterom binnenkomen. En nu kwam ik via de voordeur binnen. En toen dacht ik, wat is dit in godsnaam? Ja, dat soort dingen maak je mee. En mensen vonden dat hartstikke leuk. Dus ja, ik heb wel, hoe ik het ervaren heb, waren ze wel echt heel gastvrij. Ja, wij zijn er maar een dag geweest. Maar ik heb ik weet niet of je dan daar echt recht van spreken hebt. Maar dat idee heb ik ook wel. Het is gewoon, en daar kunnen de grote steden misschien natuurlijk wat minder aan doen. Maar ik had echt het idee, ik ben in Spanje. Ja. Gewoon echt, zoals je het misschien, het was rustig, lekker eten ook vooral. Wat gestampeld, dat soort dingen vanuit Nederland. Moest je daar nog aan wennen aan het eten in Spanje? Toen ik kwam, dat is misschien wel een leuk verhaal, is sla. Ik dacht, dat is konijnenvoer, dat moet ik nooit van zijn levensdagen geitensla eten. Dat had ik echt tot die dag vandaag nooit gegeten. Ja. Dus de eerste wedstrijd, Sevilla uit, zaten dus s'avonds in het hotel, fles wijn op tafel. Ja. Dus dat is ook wel heel mooi. Maar we zaten, alle tafels was voor 4 personen gedekt. Dus ik zat volgens mij met José Manuel Pinto, later bij Barcelona gekiept aan tafel. Benny McCarthy, ik weet niet wie die ander was. Maar Pinto kon ook wel een beetje Engels. Dus daardoor zaten we aan tafel. Maar die was de oudste. Dat wist ik niet dat het zo werkte. Maar die gingen azijn, olie overdoen, zout over de salade. Nou, er zat ui in, sla, tomaat, ei, weet ik het allemaal. En je had een broodje. Dus die gingen allemaal dingen doen. En ze zaten gewoon erin te prikken met een broodje te eten en noem op allemaal. Ik denk, ja, wat is... Ik moet meedoen, want ik moet me aanpassen. Ja. En ik had nooit sla gegeten. Ik denk, nou, dus ik meedoen wat dan ook. Maar door die olie en azijn, wat het lichaam niet gewend is... Daar heb ik s'avonds wel heel veel last van gehad, kan ik je vertellen. Dat was het lichaam even niet gewend. Dat heb ik wel een paar weken last. Elke keer als ik dus sla had met olie en azijn. Ja. Waar heel veel in Spanje natuurlijk met olies gemaakt worden. Ja. Ook als we in een restaurant gingen eten. Heb het lichaam wel een paar keer moeten wennen. Even aan wennen, inderdaad. Ja. Dat is toch wel wat anders dan bij ons gewoon de sla. Ja, wat echt een bijgerecht is. Maar wel het eten in Spanje, het was wel top hoor. Ja, het is, ik weet niet zo goed waar het hem in zit. Ik heb een idee dat, ik ben daar zelf niet zo van, maar in Nederland is het vaak een beetje de noodzakelijk kwaad. En nu doe ik alles even heel zwart-wit, hè. Maar ik heb idee in landen zoals Spanje is het echt een feest eten. Wat ik vooral merkte, en dat was meestal tussen de middag, dat de Spanjaarden echt gewoon uitgebreid gingen eten en de tijd namen om te lunchen. Maar de lunch was gewoon bij wijze van spreken, als wij s'avonds naar een restaurant gaan, ging hun een perfecte lunch, maar ook gewoon met, of het nou biefstuk was, vis was, maar heel uitgebreid. En namen ze de tijd voor met elkaar, om ook het sociale met de familie. En dan s'avonds, en dat weet ik dan, dat hebben we bij Loes en Philippe dan een paar keer, dan gingen we s'avonds afspreken. En dan was het, als hun uit de werk kwamen s'avonds, maakten ze nog een stukje pizza of een simpel broodje. Dat was dan voor hun het avondeten, zeg maar. Omdat ze natuurlijk tot 9 uur werken. En dan aten ze niet meer zo zwaar. Nee. Maar de lunch was voor de Spanjaarden daar wel echt het sociale en uitgebreid. Ja, en dan ook lekker de tijd nemen. Want ik moet er altijd wel een beetje om lachen als ik ook met Joris op stap ben. En dan bijvoorbeeld in Italië of in Spanje, dan zitten we ergens te eten. En dan zie ik mensen wel eens kijken, wat zijn dat voor ontzettende horken. Die schuiven het eten binnen een kwartier naar binnen. En dan bestellen we nog een keer wat. En wat wij zeg maar in een half uur opeten met 4 keer bestellen, doen zij 1 keer bestellen hele avond over. Ja. En, maar goed, het is ook een beetje hoe wij natuurlijk leven en hoe de Zuid-Europeaan leeft. Even naar jouw tijd terug bij de club. Je hebt het seizoen afgemaakt, uiteindelijk niet werd je niet gekocht. Je hebt dat klinkt een beetje, maar je hebt 7 wedstrijden gespeeld. Maar je hebt ook nog de Europa Cup meegemaakt met ze. Ja, dat was natuurlijk geweldig. Ik wist wel van natuurlijk toen van medespelers en wat ook, dat ze voor de winterbreak hadden ze van Benfica met 7-0 gewonnen. Waardoor ze de 8e finale van de UEFA Cup haalden. En die moesten tegen Juventus. Ja. Dus toen zat ik in de... Uiteindelijk ben ik natuurlijk daarvoor gehaald, omdat ze Europese spelers zochten die ook Europees kon spelen. Ja. Dus zat ik achter Benny, was ik bij Juventus uit en thuis. En ik moet zeggen, in de avond voor de wedstrijd heb ik gescoord in de Alpi. Het was wel leeg, maar ik scoorde wel. Dus dat was wel leuk. Ja. Nee, maar dat maak je voor het eerst een Europese wedstrijd. Hoe dat eraan toe gaat, dat was wel geweldig. Hoe je ontvangen werd, hoe alles geregeld werd rond Europees. Nou, s'avonds in het stadion trainen, niemand erbij. Hoe vaak heb je jezelf in je arm geknepen in de zin van, hier ben ik ooit voor gaan voetballen? Dit is een droom van een kind. Ja. In Delle Alpi.
En thuiswedstrijd zat ik ook op de bank. Nou, thuis wonnen we 4-1. We verloren uit 1-0 door een goal van Kovacevic, spits. Ja, ja. Maar Van der Sar in de goal. Davids op het middenveld, Olysee. Ja. Dus was ook geen misselijk elftal. Nee. Del Piero, Zidane, Inzaghi. Ja. Dus, daar heb je dus thuis met 4-1 van gewonnen. En thuis spelen we. Zag ik ook op de bank. En daar heb ik zo nog wel een mooi verhaal over trouwens. Maar ik zat op de bank. Maar na 40 seconden scoorde Makelele 1-0. Nou, toen maken we halfwege de tweede helft 2-0 met een foutje van Van der Sar. Ja. Yeah. Scoorde Benny. En eigenlijk volgens mij bij de derde of vierde goal ook. Maar toen wonnen dus 4-1 van Juve thuis. Ja. Yeah. En wel heel de tweede helft warm gelopen. En hopen dat ik het moment kreeg om erin te mogen komen. Maar ik was dus mijn moment te pakken aan het warm lopen. Ja. Yeah. Maar Zidane, Inzaghi en Del Piero stonden langs de lijn. Die speelden die wedstrijd niet mee. En dus ik op een gegeven moment vragen van, toen de scheider afloot, van om een shirtje eruit. Ja, ja, ja. Ze zeiden alle drie nee. Dat is wel even pijnlijk, denk ik. Die was pijnlijk. En toen heb ik later nog heel lang met Edgar Davids staan praten. Ja. Heb ik Edgar ook nog gevraagd van, joh Edgar, ik vind jou een gave Rosa. Top dat ik met je kan praten. Dat vond ik al geweldig. Nou, ja. Dat was echt leuk. Maar zou jij aan die gasten, maar die wilden niet rijden. Nee? Weet je waarom dat was? Of? Nee, misschien hebben ze met een ander geld, dat weet ik niet. Of dat ze teleurgesteld waren, dat ze natuurlijk verloren. En wie is Rick Hoogendorp ten opzichte van hun? Hè? Ja, ja. Zo eerlijk moeten we ook zijn. Ja, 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 ja. Dus dat zou misschien ook mee te maken hebben. Ja. Maar ja, uiteindelijk heb ik wel van Olysee een shirtje gehad. En in de uitwedstrijd had ik hem met Pesotto geruild. Oh ja, later directeur van Juve ook. En die volgens mij uit het raam gevallen is toen. Of gesprongen is. Of er was toen iets mentaals mee, geloof ik. Maar daar heb ik ook. Dus dat is al wel een heel mooi aandenken. Want is het. Was het dan voor jou ook af en toe gewoon genieten als liefhebber op de bank? Want je zat in een heel goed voetballend elftal. En dan ga je naar Juventus toe. Later, volgende ronde was dan Lans, had ik gelezen. Ja. Maar ben je nou Kamp geweest? Bernabeu, was dat? Nee, dat is de enige wedstrijd waar ik niet in de selectie zat. Bernabeu uit. Mm-hmm. En toen kwamen er 3-4 spelers van de blessure terug. Die echt niet getraind hadden de hele week. En die zaten toch in de selectie. En ja, die hebben wel pijn gedaan, kan ik je vertellen. Ja, ja. Maar wat als je niet bij de selectie zat, ging je ook niet mee? Ik wilde mee. En toen werd mijn zaakbenemer aan de lijn en mijn ouders aan de lijn. En toen zeiden ze, als je nu meegaat, laat je je kennen. Je moet nu groter zijn en gewoon het accepteren en niet meegaan. Want waar zat hem dan? Als je mee zou gaan, dan laat je je kennen? Nee, dan laat je je kennen dat je dan daar met die wedstrijd mee wil. Ik kon niet mee, maar dan moest ik op eigen... Ik had wel een kaartje voor de wedstrijd. Ja. Dan kreeg ik kaartjes natuurlijk gewoon. Ja. Maar als ik dan zelf er naartoe vlieg en ik ga daar naartoe... Ja. Dan laat je misschien kennen dat je daar wil zijn. En misschien die wedstrijd... Je kan altijd nog een keer naar Real Madrid toe om het samen te zien. Dat is zeker waar. Weet je, dus... Ja. En toen heb ik besloten om het niet te doen. Maar dat is de enige wedstrijd, uitwedstrijd dan waar ik niet bij zat. Ja, want ben je nou Kamp? Of Kamp nou, wat is het tegenwoordig? Dat is toch ook fantastisch om daar als voetballer. Ja. Kijk, als supporter vind ik het al. Ik ben er één keer geweest. Het was een half finale Champions League, Barcelona Liverpool. Ik had altijd met Barcelona zoiets van, nou, dan moet je wel de wedstrijd voor uitzoeken, zodat je mooi dat hele volle stadion kunt zien. Maar los daarvan, het is toch een fantastisch stadion. Maar dan zit ik er als supporter, of als liefhebber. Maar dan zit jij er als vanuit je werk eigenlijk, toch? Ja, en dat is ook weer een leuk verhaal. Ik zat natuurlijk bij RKC en ik zat in de spelersraad. En wij hadden toen de tijd met RKC iets afgesproken met sponsoren. Voor elk doelpunt wat wij voormaken betalen jullie €5, ik weet niet meer toen. Ja. En elk goal die wij tegenkrijgen, doen wij het. Sponsor een tientje, wij €5. Uiteindelijk hebben we daar een hele mooie pot van gemaakt. En eigenlijk vlak voordat ik naar Celta ging, hebben we met de spelersraad besloten dat wij naar Barcelona 5 dagen na het seizoen zouden gaan. Ja. Maar de Nederlandse competitie was een week of 2 weken eerder afgelopen. Dus hun gingen naar Celta. Hun gingen naar Barcelona. En de wedstrijd Barcelona-Celta kijken. Ah. Zelf geregeld. Nooit bij stilgestaan. Ja. Dus wij moeten die wedstrijd spelen. Wat dan ook. En ik kreeg een telefoontje. Toen de tijd volgens mij was Carlos van Wanrooy. En Patrick van Rick. We zijn bij de wedstrijd straks. Gaan we vanavond nog wat drinken? Wat is jullie programma? Ik zeg, ik weet niet. Wij zijn klaar naar deze wedstrijd. En ik denk dat we wel wat gaan drinken. Ja. En waren die spelers van de RKC natuurlijk allemaal in het stadion. En mijn vader was er. Die hebben een hele omrit met een vriend gemaakt. Die zijn via Zurich gevlogen om bij die wedstrijd te zijn. Wat dus goed. Ja. Mijn vader is wel bij een van de mooiste wedstrijden geweest. Ja, ja, maar ook omdat je natuurlijk voorgestaan hebt. En 2-0 voorgestaan. Helaas niet ingevallen, maar wel... Want dan heb je het over het Barcelona van Patrick Kluivert. Ja, Van Gaal. Liebman, Kluivert in de spits. Cardiola middenveld nog steeds. Ja. Toen echt een goed elftal.
Ja, ik kan me bijna niet voorstellen, maar ik ben ook geen voetballer, maar dat ik dan niet weg zou dromen. Weet je, je hebt natuurlijk werk toen je met voetbal iets. Het slaat helemaal nergens wat ik op zeg, maar je komt dan toch in een wereld waarvan je misschien gedacht hebt van, nou ja, weet je, dat wil elk jongetje wel als hij klein is. Hè? Maar dan ineens zit je erin en dan zie je ineens, hè, je noemde net de middenveld en de aanval van Juventus Barcelona. Op. Of ja, even van Barcelona en van Juventus. Ja, dat is toch de crème de la crème. Ja, dat zijn, denk ik, zo heb ik het ook ervaren. En misschien is dat ook wel een fout geweest, wil ik niet zeggen. Dat ik te veel daarvan genoten heb. En, terwijl ik ook gewoon voetballer was. En voor heel veel ben ik ook misschien wel een idool geweest. Hè? Ja. Ik heb al bij kleinere clubs gezeten. Maar bij RKC hebben ook mensen mij bijna verafgod, om het zo maar te zeggen. Ja. En misschien heb ik wel daar te veel ontzag gehad voor. Terwijl het ook gewoon normale gasten zijn. Uiteindelijk wel natuurlijk. Want ik heb daar met Patrick Kluivert heel lang staan praten. Na die laatste wedstrijd ook zijn shirtje gehad. Met het gouden rugnummer van 100 jaar bestaan van Barcelona. Oh ja, die twee vlakken. Dus die heb ik. En dan, geweldig gesprek met Patrick gehad. En nog steeds. En nou, toevallig heb ik zijn zoon natuurlijk nu bij Dordrecht. Maar ik ben Patrick daarna nog 2-3 keer tegengekomen. En nog steeds heet top en wat dan ook. En dat vind ik wel leuk. Als je wel dan, momenten van herkenning, zeg maar. Ja, erkenning. Maar die wisten toen van mij ook heel veel dat ik bij RKC topscorer was. Ja. En wat dan ook. En dan zie je dat die gasten ook gewoon het andere voetbal volgen. Ja. En dat vond ik wel heel leuk. En daar heb ik wel een hele goede herinnering aan dat gesprek gehad, hoor. En ook overigens met Edgar Davids. Dat was wel heel, heel sociaal, moet ik zeggen. Want je hebt een shirtje van Kluivert. Ja. Pesotto. Wat voor... werd het een sport of jou? Om naar de wedstrijd wat te ruilen? Of? Niet een sport. Maar in Nederland was het natuurlijk niet heel erg gewoon. Nee. En het begon eigenlijk... En dat is ook weer een heel mooi verhaal. Ik zat natuurlijk net een week in Spanje. En toen ging mijn telefoon, mijn Nederlandse telefoon... niet eens een KPN-abonnement, maar in ieder geval mijn telefoon ging. En toen was het Roy Mackay. En Roy Mackay was heel goed begin met Carlos van Wanrooy. Ik speelde met Carlos van Wanrooy natuurlijk bij RKC. Ik was goed met Carlos. En hij bij Vitesse natuurlijk van Wanrooy. Hij ging van Vitesse naar Deportivo toen, volgens mij. Ja, nee, sorry. Van Wanrooy heeft ook bij Vitesse gespeeld. Hè? Die hebben samen gespeeld. Die waren heel goed bevriend. Ja. Dus Roy met Roy. Met Roy. Ja, Roy Mackay. Oh, hey Roy, hoe is het? Leuk, dit en dat. Nou, heel lang met Roy aan de telefoon gezeten. Ik denk wel een uur minimaal. Ja. En Roy nodigde hem ook uit. Joh, Rick, kom een keer naar Deportivo toe. Zo snel mogelijk als je wil. Ga ik je helpen, wat dan ook. Nou, en eigenlijk is dat het slechtste wat ik ooit gedaan heb. Is dat advies niet ingewilligd. Nee. Want ik durfde op soorten niet te rijden. Dus ik heb Roy daar nooit meer gesproken. Tenminste, nooit meer gesproken is niet het goede woord. Ik heb hem wel gesproken. Ja. Maar ik ben niet naar hem toegegaan. Want hij wilde me helpen. Om in Spanje wegwijs te worden. Oh, dat is wel, en dat advies heb ik min of meer in de wind geslagen. Maar ik heb Roy natuurlijk wel een shirtje van Roy van Deportivo gekregen. Ja. Daar werd hij topscorer, werden ze kampioen in Deportivo dat jaar. Ja. Ik heb het shirtje van Feyenoord van Roy Mackay en van Bayern München. Hey, en jij durfde niet te rijden. We hadden het voor de podcast al even over dit stukje. Waar zat hem dat in? Omdat het onbekend was? Of? Onbekend, niet Engels. Niet de taal kunnen spreken. De taal, Het was natuurlijk, dat moeten we wel eerlijk bekennen. Kijk, nu pakken we Google Maps. Ja. Daar kies je auto, openbaar vervoer of lopen. En een van de drie. Ja. En dan ben je er. En dan kun je al zelfs in, bij wijze van spreken, als je in Bulgarije of Rusland zou zijn. Waar met kan je overal kopen. Redelijk overal komen. Ja, ja. Maar dat was natuurlijk wel een andere tijd. Dat was er niet. Er was geen navigatie in de auto's. Nee. Die telefoons hadden dat soort dingen niet. Nee. Dus dan moest je echt kijken, bij wijze van spreken. Oké, ik wil naar Carunya rijden. Nou, pas een half uur, drie kwartier rijden. Ja, zoiets, niet veel meer. Ja. Bij Compostela natuurlijk. Nou, het was eigenlijk misschien wel één rechte weg. Want ik ben een keer op Compostela ook geland. En het was één rechte weg naar Fico. Dus het is niet zo spannend. Maar op een manier dorst ik niet. Nee. En ik had gewoon een auto. Ja. Ik dorst niet omdat ze geen Engels praten. Als je dan de weg niet weet. Nou, en ja, ik had geen kaart gekocht. En als je kaart had gekocht, had je het ook gewoon kunnen doen. Maar ik snap wel wat je bedoelt. Op een manier was die dat was er niet. En dat was misschien wel een soort van foutje die ik gemaakt heb. Dat ik denk van, daar had ik misschien... maar overheen moet zetten, omdat Roy me echt wilde helpen. Gewoon. Ja, want wat je zei, je hebt Porto in de buurt zitten, Compostela. Je hebt best wel mooie plekken daar zitten. Ja. Jij noemde Kai net al, Deportivo La Coruña, kampioen. Uitstekende ploeg in die periode. Met ook allerlei sterren. Maar dat is natuurlijk ook een bepaalde rivaliteit tussen de twee. Tussen Celta en Deportivo. Ja, absoluut. Wat kun je daarover vertellen? Nou ja, voor de wedstrijd... werden we echt van het hotel. Nou, laten we zeggen, als je de hoofdingang van het stadion hebt, dan loop je een weg, is 200 meter naar boven. Want jij hebt hem thuis meegemaakt, hè? In Vigo. Ja, thuis, in Vigo. Ja. Is 200 meter, ga je omhoog, dan krijg je een kruising. En dan als je 100 meter naar rechts gaat, was het hotel waar ik toen de tijd ook altijd sliep. Maar daar sliepen we altijd voor de wedstrijd met de selectie en staf. Ja. Dat is pak een beetje 500 meter van het stadion weg. En vanaf het hotel
tot aan het stadion hebben wij niet te harder als 1 km per uur met de bus kunnen rijden. We gingen met de bus, hè? Ja. Het stond helemaal vol met mensen. Ja. Gewoon rijden, dik, net of je kampioen was geworden. Ja. Zoveel mensen die gewoon zo'n hekel hadden aan Deportivo. Ja, want dat is wat jij zegt. Het is, wij hebben toen met de trein gedaan. Het was denk ik een uurtje met de trein, volgens mij. Het is natuurlijk een afstand van niks. Nee. En, maar in hoeverre was dat... het is altijd lekker als je van je rivaal wint. Maar zeker als je rivaal het heel goed doet, is het nog lekkerder, toch? Ja. Ja, dus dat was wel mooi. En dan zeg ik, dat was één. Maar toen kwamen we voor de wedstrijden. Ik denk dat er nou uit het geloof natuurlijk kwam dat volgens mij. En ik weet niet of dat daarmee te maken had. Maar ik denk dat er wel 5000 knoflooken op het veld waren gegooid. Ja, ja. Want dat was om de boze geesten te verdrijven. Nou, ik zal het je nog mooier vertellen. Ik weet niet of daar een link in zit. Ik ben ooit in 2004 in Braga geweest met het was het EK Nederland-Letland. Dat wij 3-0 wonnen, dat die Duitsers verloren van Tsjechië B. Maar op diezelfde dag was er een religieus feest, laat ik hem even zo noemen, van volgens mij Johannes de Doper. Maar maar dan in het Portugees. Ik pin me er niet helemaal op vast, daar wil ik even vanaf zijn. Maar dat was eigenlijk, dat wisten wij helemaal niet, kon je een plastic hamertje kopen. Er zat een piepje in. En als je het idee was, als je iemand leuk vindt, sla je iemand zachtjes op het hoofd. Ja. Nou, dat waren kleine hamertjes. Ik heb hem nog thuis liggen overigens, omdat ik het een mooie herinnering vond. Maar er waren ook hele enorme hamers. Maar toen kwam op een gegeven moment ook, dan weet ik wel, we waren met z'n vieren, werd een maat van mij, die werd door een dikke Portugees ineens, dachten wij, aangevallen. Er werd een stronk knoflook in zijn gezicht geduwd. Dus hij was helemaal al over de zaak. Wat gebeurt hier nou? Maar dat had ook iets te maken met knoflook doet toch iets, hè? Dracula heb je geloof ik dan. Ja. Dit blijkbaar ook weer. Het zal wel enigszins een bepaalde link hebben. Maar dat was puur om de geesten van het veld. Van het veld te verdrijven, om geluk te wensen. En het heeft geholpen. Ja, we wonnen volgens mij met 1-0. Ja. Dus, heb je minuten gemaakt in die wedstrijd? Nee, die maakte ik geen minuten. Ik zat wel op de bank. En toen liep ik na afloop naar Roy. Want ik had Roy voor de wedstrijd ook gesproken. En toen Roy een shirtje wisselen. Rick, niet nu. Pas beneden daar. Oh, ja, de kombe. Ja. Als mensen zien dat jij nu een shirtje met mij haalt, heb jij een probleem mee? Ik ook. Ja? Dat was not dan. Ja, dan moeten we eigenlijk een beetje zien als een soort... waar kunnen we het mee in Nederland vergelijken qua rivaliteit? Ja. Het is ook een streek. Hè? De streek is hetzelfde. Anders, het is anders als... Ja, het is een Ajax-Feyenoord, PSV-Feyenoord, PSV-Ajax, weet ik veel. Ja. Misschien wel Excelsior... Sparta, of weet ik wat allemaal. Zoiets. Misschien omdat het dichter bij elkaar ligt. Alleen daar is natuurlijk... in Nederland kan je voor elke club zijn. In Spanje ben je volgens mij, waar je ouders voor zijn, word jij je supporter van. Waar je geboren bent, waar ben je supporter dat voor. Is het, ja. In Galicië is niemand voor Barcelona volgens mij. Nee. Dus is gewoon iedereen voor Deportivo of voor Celta de Vigo, om het zo maar te zeggen. Ja. Dat is heel anders. Dat is echt heel anders. Daarna heb je denk ik, hebben jullie nergens meer hoeven te betalen bij het eten en drinken de eerste paar weken na die overwinning? Of? Nee, dat niet. Maar we hebben wel toen met de groep, weet ik wel, in dat Argentijnse restaurant waar ik het straks over had, zijn we wel met de groep bezig eten. Ja. Maar hoe dat gegaan is of wie dat weet ik niet. Want dat heb ik niet doorgehad. Of dat van uit de club kwam of wat dan ook. Maar dat was wel mooi. Maar dat ook gewoon met heel de groep, staf, in aparte ruimte. Nou, het kon nog zo gek niet wat er allemaal op tafel stond voor eten. Dat was wel top. En ging jullie ook wel buiten het eten om ook wel met z'n allen eens wat doen? Kon je stappen of? Ik ben een paar keer ben ik wel met een paar jongens wezen eten. En dan ik ben niet echt op stap geweest daar. Wat dan ook. Normaal, ik kon niet meepraten. Nee. Dus je kan wel in een discotheek staan, maar je begrijpt ze toch niet. Nee, snap weet ik. Je? Dus ik ben eigenlijk nooit. Ik ben wel een paar keer wezen eten. Maar verder rest niet. En eigenlijk het leuke van wel was weer. We hadden geen ontbijt op de club. Het was eigenlijk een kleedkamer. Verzorging. En dat was er allemaal. Dat was top geregeld. Maar na een paar dagen kwamen jongens heel laat binnen of het paar tegelijk. Ik zeg, joh, maar hoe... En toen zei ze, als je nou even de volgende keer doorrijdt en je gaat om het hoekje, daar zit een zaakje. Daar doen we altijd 's ochtends een croissantje eten en een bakje koffie drinken. Ja. Nou, dus toen gingen we daar dus een paar keer in de week. Ging daar dan 's ochtends voordat ik naar de training ging. Croissantje, chudrantje, bakje koffie. Nou, dan de ene keer betaalde die, de andere keer betaalde die. Nou, en dan hadden we... Zaten we met 10 man een croissantje en dingen en hoefde je 1000 pesetas af te rekenen. Dat is nog pesetas in de tijd, hè? Ja, want je had het er net over. Maar het was inderdaad 2000. Was de euro er natuurlijk. Was de euro er niet. Nee. Dus dan moest je 1000 pesetas afrekenen. Ja. Slaat natuurlijk nergens op. Dat was 13 gulden, geloof ik, omgerekend. Ja. Dus dat was wel heel leuk. Dus die mensen vonden het ook leuk als je daar gewoon een croissantje kwam eten. Maar die prijzen waren ook heel anders daar. Ja. En dan komt op een gegeven moment natuurlijk het moment dat je doorkrijgt dat ze je niet gaan kopen. Was het voor jou een verrassing? Of? Ja, maar er zit wel een heel lang verhaal aan vast. Ik zal hem heel kort houden. De tweede of derde week is mijn zaakwaarnemer weer geweest. En toen hebben we gesproken met de directeur daar en de technische mensen over mijn contract om te gaan verlengen. Daar waren we uit. Ja. We zouden na de lunch
wij gingen naar het hotel om te lunchen en hun gingen alles in orde maken. En toen kreeg hij eigenlijk om en we zouden om 5 uur gaan tekenen. Want het was eigenlijk min of meer rond. Ja. En toen, want ik had natuurlijk assist tegen Sevilla. Ik had redelijk gespeeld tegen Atletico, vond ik zelf. Ik dacht, goed was, weet ik niet, maar. Dus eigenlijk die week daarna hadden we gezeten. En om 5 uur werd het telefoontje. Ja, we willen toch nog even wachten met de contractondertekening. We willen toch wachten tot wat we hebben afgesproken 1 mei. En toen zei mijn zaakbenemer, ja, maar we hebben net gezeten, dat we hebben elkaar een hand min of meer gegeven, toch? Ja, dat het rond is. Ja, maar we moeten toch even nog kijken wat dingen op orde te krijgen. Of het financieel was of wat dan ook, dat weet ik allemaal niet. En toen ging het dus eigenlijk niet door. Nou ja, toen hadden we afgesproken volgens mij dat het voor 30 april moest het bekend worden gemaakt. Nou, en op 3 mei of zo heb ik het RKC geloof 3 of 4 jaar verlengd. Dus ik heb eigenlijk nooit officieel van de club ook geen reactie gehad. Niet officieel, dat het er stond gewoon in contract voor die tijd moest het gelicht worden. Ja. En eigenlijk 3 mei kwam naar buiten toen ik bij RKC 3 jaar verlengd had. Heb je achteraf nog wel eens gehoord of iets meegekregen? Nee, waarom? Nee, niet. Ik heb toen de laatste dag was Barcelona uit, ben ik s'avonds nog op stap geweest. Ja. Toen lag ik trouwens met een van, die heb ik nog niet eens genoemd, Mazinho op de kamer. Oh, ja, ja, Mazinho, Braziliaanse international. Ja, ja. Volgens mij heeft zijn zoon bij Barcelona ook gezeten, hè? Volgens mij. Maar dat weet ik niet zeker, maar volgens mij is zijn zoon ook Barcelona. Maar dus lag ik met Mazinho op de kamer, totaal geen Engels. Nou, is zijn zoon niet... Is dat niet... praat maar even door. Ja, okay. Ik ga het even opzoeken. Ja, maar weet je, lag ik met Mazinho op de kamer. Ben ik met de jongens op stap geweest. Ja. Dat was de beruchte, beroemde avond van Patrick Kluivert met André Hazes. Dat André Hazes bij Kluivert was voor wat in zijn boek staat, volgens mij. En dat Kluivert natuurlijk met de Hazes goed was. Ja. Zou André Hazes s'avonds met Kluivert ook komen? Uiteindelijk ging dat niet door, omdat... volgens geruchten André iets te veel gedronken had, waarom hij niet mee op stap kon. Kwam wel eens voor. Kwam wel eens voor. Ja. Vond ik wel jammer, want voor mij is André echt een fantastisch artiest en ik ben helemaal gek van zijn nummers. Ja. Nou, Patrick zou komen, nou, dat ging dan uiteindelijk niet door, dus dat was wel jammer. Maar toen, volgende dag met Mazinho, kwam ik 6 uur thuis volgens mij. Shirtje van Kluivert in mijn tas, natuurlijk gestopt dat niemand hem, want daarna was het klaar. En toen hebben we in Barcelona nog zitten lunchen, want we vlogen pas 's middags terug. Met de club. En toen werd iedereen een brief gegeven met het programma en hoe het er allemaal uitzag, wat dan ook. En toen hebben eigenlijk de trainer alleen maar gezegd in het Spaans. Dat begreep ik wel. Dankjewel voor je inzet en heel veel succes in je verdere toekomst. En dat was het. Ja. Dat was het. Maar ja, dat is ook denk ik normaal. Ja. Ja, wat moet je nog zeggen? Ja, je kunt er ook heel dramatisch over doen. Nee, maar dat, kijk, en dan, dat is gewoon zakelijk, maar wel duidelijk. Ja. Thiago Alcantara. Dat is zijn zoon. Dat is zijn zoon. Hij speelt nu bij Liverpool. Of is relatief vaak gezien. Okay. Maar Barcelona, Bayern München. Ja, en daarna bij Liverpool. Ja, dus talentvolle speler ja, toen. Ja, zeker. Dus ik denk, ja, het verhaal komt ook in voordat het zijn vader was. Dus, maar dat was een aardige speler, kan je vertellen ook hoor. Mazinho. Ik heb wel zien waar hij eigenlijk wat van heeft. Zeg maar. Ja. Hij speelde natuurlijk in de beruchte wedstrijd de 3-2 Nederland-Brazilië. Met de beroemde vrije trap tegen de Groei. Ja. Speelde hij bij middenveld. Ja. Ik vraag het elke keer. Vond je dat de Groei die bal had kunnen hebben? Moeten hebben, laat ik het zo zeggen. Aan de ene kant zeg ik ja, die moet hij hebben. Maar aan de andere kant, als je goed naar de beelden kijkt, zie je ook dat volgens mij Valks net op het laatste moment inhoudt, waardoor die bal achter hem ook net even te laat ziet. Ja. Maar normaal, ik vind het altijd lastig. En het is natuurlijk ook, je hebt het ook over Branco natuurlijk. Het is niet... Dat is niet zomaar iemand. Nee, maar over Branco's of niet. Ik denk dat precies voor de Groei het gezicht van de bal net te laat was, omdat Valks inhoudt, waardoor... of in zijn buik intrekt of wegstapt, waardoor die bal net te langs gaat. Ja, want dan was dat 94 natuurlijk. En jij zat er in 2000. Was hij al 6 jaar verder. Hoe oud was Mazinho toen? Volgens mij was hij een beetje op zijn laatste dagen, volgens mij. Hoor. Volgens mij was hij wel dikke 3,34 al toen. Hoor. Maar dat vond ik wel mooi. Want daar gingen we uitwedstrijden en dan hadden we een pak. Dat is ook nog een heel mooi verhaal, maar dat wist ik niet. Maar gingen we altijd in pak reisden. We, dus gewoon een pak van de club. Ja. Mazinho had altijd het speltje van de wereldbeker op zijn pak. Dan ben ik trots hoor dan. Ja. Oh, dat was wel heel mooi hoor. Ja, en terecht hè. Maar dat is toch in die landen. En ik wil misschien niet. Of ik zou het graag een keer willen zien dat Nederland wereldkampioen wordt. Wat het dan doet met een land. Al denk ik altijd nog steeds van. Als je in 2010 een tweede plek, wat overigens knap is. Maar gaat vieren met een rondvaarttocht door de grachten. Denk nou, dan heb je het niet helemaal begrepen. Maar in dat soort landen is dat natuurlijk. Hè, dat zeg je nu ook met Argentinië wel, met laatste WK. Dat is echt passie en trots wat ze hebben. Ja, dat zijn we toch iets nuchter. Daar zijn we iets nuchter voor. Maar aan de andere kant, als je met Nederland tweede op een WK wordt, denk ik dat je ook wel heel erg trots mag zijn. Tuurlijk. En als je dan nagaat hoe dichtbij we al 2-3 keer geweest zijn met een elftal waar we misschien wel wereldkampioen mee hadden moeten worden. Ja. Dan is het ook wel zonde. Maar aan de andere kant, misschien moeten we ook uitkijken. We hebben de historie kan nog steeds komen. Ja, ik hoop het nog een keer mee te maken. Ja, dus dat zou mooi zijn, maar ja. Hey, dan ga je weer terug. Als je nu
terug... Ja, nee, dan laat ik het anders beginnen. Volg je de club nu nog? Ik probeer wel af en toe te kijken. Vorige week toen we nog een wedstrijd zitten kijken. Ja. Werd die uitgezonden, dus had ik zitten kijken. Ja. Wanneer die uitgezonden wordt op sport, dan kijk ik wel. Ik ga niet speciaal Spaanse kanalen zoeken. Nee. Of voetbal zoeken of internet zoeken waar de wedstrijd is. Dat doe ik niet. Maar als die uitgezonden wordt op Nederlandse voetbalzenders, ja, dan vind ik het wel leuk om te kijken. Ja. Spreek je nog wel eens jongens buiten Makai dan? Of hoor je Makai dan? Maar uit dat elftal of uit dat team, uit die selectie? Nee, niet. Ik weet wel mijn laatste wedstrijd in de arena. Is dat geweest? 2005, vlak voordat ik naar Wolfsburg ging. Ja. Speelde in de arena. En toen was linksback... ik ben even zijn naam kwijt. Die was toen door Ajax... Groen Fram. Oh ja. Groen Fram was toen door Ajax gehaald linksback. Ja. En toen heb ik wel met Groen Fram... En toen was David N. natuurlijk ook nog teammanager. Ja. Heb ik even met hem staan praten. En dat was wel heel leuk. Ja. En dat vond ik ook wel leuk dat hij nog wel wist hoe wat. Ja. Dus verder is nooit iemand meer gezien of gesproken. Heb je, je hebt al een paar dingen genoemd. Spijt is een te zwaar woord. Hè? Je had, en met de kennis van nu had je misschien dingen anders gedaan. Hoe kijk je in het algemeen op terug op dat half jaar of dat halve seizoen? Ja, fantastisch. Mooie leermomenten. Goede sociale ontwikkeling van jezelf. En ook met mijn vrouw toen de tijd. Natuurlijk elkaar aangewezen. Andere cultuur, andere taal. Ik kijk daar eigenlijk wel heel goed op terug. En ik denk dat voor het sociale heb ik daar heel veel geleerd. En je zei echt Wolfsburg, maar dat is dan wel een hele andere wereld waar je naartoe terecht. Dat is een hele andere wereld, maar daar heb ik wel, vind ik, heel veel profijt mee van gehad. Ik moet wel zeggen, toen was ik getrouwd, had ik 2 kinderen. Ja. Dus dat wordt ook anders. Ja. Maar daar heb je dingen wel anders aangepakt. Ik heb minder lang in een hotel gezeten, veel sneller met de club. En dat was bij Wolfsburg echt perfect geregeld, hoor. Ja. Kreeg mensen van de club mee meteen huizen zoeken. Die informeerden van, joh Rick, wanneer is je vrouw dan? Want als jij moet trainen, gaan we met je vrouw huizen bekijken. En dan kwam ze aan, hadden ze 10 huizen al helemaal met foto's. Nou, welke gaan we als eerste kijken? Gingen mensen van de club mee? Ja. Ik werd ingeschreven. Alles werd meteen geregeld dat ik alleen met voetbal bezig kon zijn. Dus dat was daar heb je wel heel veel van geleerd, zeg maar, van het eerste. En school werd meteen geregeld voor de kinderen. Ja. Dus dat was wel top geregeld, hoor. Maar ik denk, qua locatie was het wel even iets... Ik ben 2 keer in Wolfsburg geweest. Wow. Niet de grootste stad? Nee, het Nederlands elftal gaat er nu ook zitten, geloof ik, of niet? Weet ik niet. Ja, ze naar Wolfsburg toe? Ja, daar dacht ik van. Zeker als je... Nou, laten we hopen dat Nederland lang in het toernooi zit. Maar dan, je moet er ook een keer uit je accommodatie, uit je omgeving. Maar dan heb ik nou niet het idee van, nou, we gaan eens even lekker Wolfsburg in, toch? Dan zijn ze een kwartiertje klaar. Nou ja, het is wel iets veranderd. Ik ben toevallig vorig jaar nog geweest in Wolfsburg. Heb ik ook gevoetbald met de Legends. Okay. Dus dat was wel leuk. Ja. Nee, Wolfsburg is natuurlijk een heel kleine stad. En daar zou ik bij wijze van spreken in Nederland eerder een advies geven. Ga 30 kilometer terug zitten in Braunschweig. Ja. Braunschweig is wel een wat mooiere stad en wat groter dan... Ja, misschien dat ze een accommodatie hebben gevonden. Wat ja, dat zou kunnen. Dat zou kunnen. Maar af en toe vraag je wel eens af van... weet je, die jongens waar je 3 weken bij elkaar op de lip zit. Heb je af en toe ook even iets vertier nodig? Dus ik zou niet weten of er echt wat in Wolfsburg zit. Ja, het hotel natuurlijk in de autostad is natuurlijk geweldig. Maar ja, om elke dag een rondje door de autostad te lopen, weet ik ook niet of dat voor die jongens heel leuk is. Nee. Want ze rijden waarschijnlijk dikke auto's op eentje na die er staat. Dan er staan. Maar al met al kijken we op een mooie tijd terug. Ja. Je gaf aan dat je zoon is ook helemaal voetbalgek. Ook voetbalt zelf ook. Ben je nog wel eens terug geweest naar Spanje? Naar Vigo niet. Nee, ik zou eigenlijk wel heel graag willen. Ik was vorig weekend met Pasen, speelden ze thuis. Waren we vrij, maar ja, het is gewoon en prijzig om dan even snel een weekend met het vliegtuig te gaan. Ja, en rijden is ook niet te doen natuurlijk. Ik weet niet eens hoeveel kilometer is, maar ik denk dat het 1300 kilometer is, zomaar. Ja, ik denk nog wel meer, want ik denk dat je met 1000 zit je in Lyon, in ieder geval waar ik woon. Sorry, ik woon in de buurt van Deventer. Maar dan is Lyon een beetje 1000 kilometer. Ja, voor mij Den Haag 800-900 kilometer, denk ik. Ja, maar Lyon ligt weer links, Frankrijk. Je moet de Pyreneeën rechts natuurlijk. Dus. Ik heb 1 keer naar Madrid gereden met de auto. Dat was meer een beetje een stunt. Dat zou ik ook niet zo snel weer doen. Maar dat vond ik al heel ver. Dat was iets van 1800 kilometer of zo. Is dat zo ver? Ja, dacht ik echt van, dat is niet te doen. Oké, ik durf het niet te zeggen, maar dat ik zeg, de auto is denk ik te ver. Ik ga ook nu meteen even kijken. Ja. Vigo, Spanje, dik. Hij geeft opslaan, nee, ik moet gewoon route. Ik zit te bedenken, je kunt hem ook gaan lopen natuurlijk, die pelgrimstocht naar Compostela, is dat toch? Dat je dat doet? Ja, die is daar, hè? Dat is waar. Hè? Kun je ook halverwege opstappen volgens mij, toch? Of niet? Dus even kijken. Ik weet niet waarom die hem niet pakt, maar het is in ieder geval een aardig stukje, denk ik, zo te zien. Ja. Maar nee, ik zou wel heel graag terug willen. Ik ben wel heel erg benieuwd hoe het daaruit ziet nu. Of je dingen herkent van vroeger, wat ik zei. Ja. Ik heb wel eens Google Maps zitten kijken waar we trainden. Dat kon ik dan wel uitvinden.
Beetje van bovenaf. Er zat toen een tijd een dierentuin boven, niet zo heel groot. Nee. Maar of die dierentuin er nog zit, dat durf ik echt niet te zeggen. Nee. En ik weet ook niet of ze daar nog trainen. Maar dat is dan denk ik van ja, weet je die route nog? Of hoe zou het zijn? Ja. Of zou ik die Argentijn nog kunnen vinden waar die zat? Weet je, dat soort dingen. Ja. Daar denk je wel eens over na. Maar ik zou me wel heel leuk lijken om daar een keer terug te gaan. En wat ik het leuk vind, op Facebook volg ik iemand. En zij woont in Vigo. Zij woonde toen ook in Vigo. Ja. Maar die komt ook uit Den Haag. Of heeft familie in Den Haag. Die spreekt ook gewoon Nederlands. Okay. En toen, daar heb ik wel eens mee zitten appen. En toen zei ze, ja, ik durfde je nooit aan te spreken. Ik zeg, had het maar gedaan. Dan had je mij waarschijnlijk zoveel mee geholpen. Omdat niemand Nederlands kon bijna. Ja. Op Loes uit Amsterdam na. Ja, en Philippe een beetje. Ja. Zegt ze, ja, maar ik was ook jong. Die was ook toen misschien 20, 25 of zo. En daar heb je dan wel eens... Dus ik heb wel toen gezegd van, joh, als ik keer kom, kan ik jou dan via Facebook een berichtje sturen van, joh, of jij dan in ieder geval kaarten kan regelen. Ja. Dan zei ze, ja, als je het op tijd laat weten, ga ik dat wel, dat vind ik wel leuk. En dan ga ik misschien bij de club wel melden, zei ze zelf. Van, dat is misschien wel leuk als je terugkomt. Ja? Ook heb je er eigenlijk niet zoveel betekend. Het is natuurlijk wel leuk dat jij als oudspeler een keer terugkomt. Nou, tenminste, als je een beetje club bent, dan ga je daar goed mee om, toch? Ondanks nou ja, ook als je heb je maar een half jaar gespeeld. Als ik nu heel eerlijk ben, hoe ik zie, ik ben nu 3 keer in Wolfsburg geweest. Hoe ik 3 keer daar ontvangen ben en wat ik daar allemaal al gedaan heb. Ik heb een toernooi meegedaan tegen Schalke met de Legends wordt het daar genoemd. En nog een paar teams. Ik heb laatst een sponsortoernooi. De laatste wedstrijd ging met mijn zoon en vrienden. Vond ik leuk om wedstrijd te kijken. Ben ik me tegenvragen of ik een sponsortoernooi mee wilde doen. Ja. En dan zeggen hun, een oudspeler die 500 kilometer komt rijden om een wedstrijd te kijken. Dat hebben wij gewoon niet veel meegemaakt. Nee. Ik zeg, nee, maar ik vind het gewoon leuk om met mijn zoon voetbal te kijken. En ik heb hier gevoetbald. Hoe mooi is het? Ja. Nou, dat vonden hun helemaal geweldig. Zeggen ze, maar als jij dan komt, gaan we je toch niet voor een wedstrijd laten komen. En als wij dan wat hebben, gebruiken we je ook. Ja, maar zo is het ook. Hè. Dan word je... En ik denk dat het dan ook voor jou mooi is om een vervolg aan te geven om samen naar Vigo te gaan. Dat is wel de bedoeling. Ik hoop dat het gaat lukken ook. Oké. Hey Rick, mag ik jou bedanken voor jouw mooie verhalen? Ik kan alleen maar beamen, ga zeker een keer naar Vigo toe. Ook al is het een weekendje weg. En dan heb je sowieso een mooie regio. En ik zou zeker ook Celta even meepakken. Want dat blijft natuurlijk een fantastische club. Ook om, dat hebben we al een beetje verteld. Maar wij hebben om de stadions natuurlijk nu ook gezien. Zitten leuke kroegjes, mooie murals. Echt Spaans voetbal. Met overigens ook goede catering. Wat overigens in Spanje ook niet altijd het geval is. Dus ik kan het zeker aanraden. Rick, nogmaals bedankt. Graag gedaan. Bedankt voor het luisteren naar deze aflevering. Vergeet niet op deze podcast te abonneren. Om op de hoogte te blijven voor nieuwe afleveringen. Vragen, tips of opmerkingen over de podcast kunnen gestuurd worden naar podcast@staantribune.nl. En voor vragen over boeken en magazines verwijzen we jullie graag door naar www.staantribune.nl.